Goedemorgen, dames en heren. Hartelijk welkom op deze 6e en laatste dag van de eerste bezichtiging in Harig. De 6-daagse van Harig kunnen we wel zeggen. We gaan er vandaag weer een mooie dag van maken. En we zijn al vroeg begonnen vanmorgen. En u ziet de eerste hengst al op het straatje. En dat is nummer 310. Watse van het Pompenblaed. En Watse is geboren januari 2023. Hij is een zoon van Alwin 469. En zijn moeder is Senna van het Pompenblaed. Een stamboekmerrie van Alke 468. Watse komt uit de merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 18,1%. En zijn stokmaat is 1,65 meter. Watse is gefokt door Willem Wester in Sint-Nicolaasga en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. Good morning, ladies and gentlemen. A very warm welcome to the 6th day of our first viewing, the 6th and last day, and we're going to make it a fantastic day. We start on the street with number 310, and that's Watse van het Pompenblaed. Watse is born in January 2023, sired by Alwin 469, and his dam is Senna van het Pompenblaed, and she is the daughter by Alke 468. Watse descends from Merlijn 50. He has a kinship of 18.1%, and his height at Willis is 1.65. Watse is bred by Willem Wester in Sint-Nicolaasga, and owner is the family Duiven-Lettinga in Hartwerd. Op het straatje ziet u nummer 311, Xavi van de Moeshoeve. Xavi is geboren in juni 2023, een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Jinte HL, een dochter van Marcus 491. Xavi komt uit de merrielijn 104, heeft een verwantschap van 18,21% en zijn stokmaat is 1,64 meter. Xavi is gefokt en in eigendom bij de familie Pieper in Slagharen. With number 311, you see Xavi van de Moeshoeve, born in June 2023, sired by Herre 524, and his dam is Jinte HL, and she is a daughter of Marcus 491. Xavi descends from Merlijn 104. He has a kinship of 18.21%, and his height at Willis is 1.64. Xavi is bred and owned by the Pieper family in Slagharen.
En dan maken we even een klein sprongetje. Nummer 312 is afgemeld en u ziet nu eerst in de baan nummer 314. En 314, dat is Zoran Jede. Zoran is geboren februari 2023. Ook een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Jara Jede, een ster AAA-merrie van Fabe 348. Zoran komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,98%. Zijn stokmaat is 1,63 meter. Zoran is gefokt en in eigendom bij stal Jede in Steenwijk. You see on the street number 314, that's Zoran Jede. Zoran is born in February 2023, sired by Herre 524, and his dame is Jara Jede. She's a star AAA mare by Fabe 348. Zoran descends from mareline 50. He has a kinship of 17.98%, and his height at Widders is 1.63. Zoran is bred en owned bij stal Jede in Steenwijk. En in het straatje ziet u nu nummer 313. Watse van het Oostende. Watse is geboren februari 2023. Ook een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Bijtske van het Oostende. Model Sport AA. En zij is een dochter van Jerke 434. Watse komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,16% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Watse is gefokt en in eigendom bij de familie Brinks in Wapserveen. Here you see number 313. Number 312 is absent. And 313 is Watse van het Oostende. Watse is born in February 2023, sired by Herre 524. And his dame is Bijtske van het Oostende. She's a model sport AA mare by Jerke 434.
What's the descent from Mareline 25? His kinship is 18.16% and his height at width is 1.63. Watse is born and bred by the Brinks family in Wapserveen. En dan springen we weer door naar nummer 315. 315 is Zeevier. Zeevier is geboren april 2023. Een zoon van Faust 523. En zijn moeder is First George af Finbo. En zij is een stermerrie van Epke 474. Zeevier komt uit Mareline 28. Hij heeft een verwantschap van 17,96%. En de stokmaat is 1,66 meter. Zeevier is gefokt bij K. Nielsen in Soens in Denemarken en in eigendom van Handels- en Exportstal Heuker BV in Zevenhuizen. Now we jump further on to number 315. And that's Zeevier. Zeevier is born in April 2023. His father is Faust 523. And his mother, First George of Fimbo, a star mare by Epke 474. Zeevier descends from Mareline 28. He has a kinship of 17.96% and his height at width is 1.66. Zeevier is bred by K. Nielsen in Soens, Denmark, and his owners is Handels- en Exportstal Heuker in Zevenhuizen. Op de donderdag, of de vrijdag en de zaterdag bent u gewend dat met name ook jonge hengsten hun eerste lichting zonen gaat laten zien op de eerste bezichtiging. En dat betekent dat u vandaag
van een zestal jonge hengsten kunt genieten van zoveel mogelijk afstammingen om een idee te krijgen bij de fokkerij. En dat geldt ook voor nummer 317 nu in de baan. Dat is Wunder van het Easterein. Wunder is geboren in mei 2023. Hij is een zoon van Martsen 521. Zijn moeder is Lieke van het Oosterrijn en zij is een ster dubbel A-merrie van Oelbran 502. Wunder komt uit de merrielijn 128. Hij heeft een verwantschap van 17,55% en een stokmaat van 1,61 meter. Wunder is gefokt en in eigendom van de familie Langhout-Bos in Wielsriep. The last days of the first viewing, we tried to put together the sons of the newly approved stallions of 2 years ago. So you will see, get a good information about how they breed. For example, 317, that's Wunder van het Easterein. He is born in May 2023 and a son of Martsen 521. And Martsen is one of the stallions who show their first sons. His dam is Lieke van het Oosterein and she's a star double A mare by Oelbran 502. Wunder descends from mareline 128. He has a kinship of 17.55% and his height width is 1.61. His breeder and owner is the Langhout-Bos family in Wielsriep. En om deze zaterdagmorgen een beetje goed wakker te houden, gaan we nu door met 319. Dus we slaan er even eentje over, die komt straks. En 319 is Wabe Wietke, geboren februari 2023. En Wabe Wietke is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Bieke Wietke, een stermerrie van Alwin 469. Wabe Wietke is afkomstig van merrielijn 2. Hij heeft een verwantschap van 8,64% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt en een eigendom van H. Meerding in Twijzerderheide. And we skip number 318. He'll come later. And we have now number 319, Wabe Wietke, born February 2023. A son of Herre 524. And his dam is Bieke Wietke. She's a star mare by Alwin 469. Wabe Wietke is from mareline 2.
has a kinship of 18.64% and his height at width is 1.66. Wabe Wietske is born and bred by the Meerding family in Twijsselerheide. En hier hebben we dan nummer 318, Siem van Bloemhof. Siem is geboren januari 2023 en een zoon van Gosse 526. Zijn moeder is Dena van Bloemhof en zij is stermerrie van Tjalle 454. Siem komt uit Merrylijn 50, heeft een verwantschap van 18,77% en een stokmaat vanmorgen gemeten op 1,62 meter. Siem is gefokt door de familie Bloemhof en in eigendom van F. Bloemhof in Bolsward. So here we go with number 318, Siem van Bloemhof, born in January 2023, a son of Gosse 526 and his dam is Dena van Bloemhof and she's a star mare by Tjalle 454. Siem descends from Merlijn 50. He has a kinship of 18.77% and his height at withers this morning measured is 1.62. Siem is bred and owned by Bloemhof in Bolsward.
En u ziet op het straatje inmiddels nummer 320, Ietsen van Lansdouwen. Ietsen is geboren in april 2023 als zoon van Herre 524. En zijn moeder is Ulrika C. van de Vinnen, een stermerrie van Alke 468. Ietsen komt uit merrielijn 43. Hij heeft een verwantschap van 17,49% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Ietsen is gefokt bij W.P. Gebrandi in Imsum en in eigendom van de familie Tank in Vragender. With number 320, you see Ietsen van Lansdouwen, born in April 2023 as a son of Herre 524. Ietsen's mother is Ulrika C. van der Vinnen, and she's a star mare by Alke 468. Ietsen descends from mare line 43. He has a kinship of 17.49%, and his height at Widders is 1.66. Ietsen is bred by W.P. Gebrandi in Imsum and owned by the Tank family in Vragender. En met nummer 322 ziet u nu het straatje opgaan, Waldo van de Ridderdijk. Waldo is geboren april 2023, een zoon van Faust 523 en zijn moeder is Lieke van Veldzicht, een stermerrie van Omer 493. Waldo komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,5% en een stokmaat van 1,64 meter. Waldo is gefokt en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. With number 322, you see Waldo van de Ridderdiek. Waldo was born in April 2023, a son of Faust 523, and his dam is Lieke van Veldzicht, a star mare by Omer 493. Waldo descends from mare line 25. He has a kinship of 17.5%, and his height at Widders is 1.64. Waldo is bred and owned by the Duiven-Lettinga family in Hartwerd.
U ziet met nummer 323 Wede van Over den Graaf. Wede is geboren mei 2023 als zoon van Faust 523. En zijn moeder is Bloesem van de Groene Steeg, een ster-dubbel A-merrie van Alwin 469. Wede komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,48% en zijn stokmaat is 1,59 meter. Hij is gefokt door P. de Haan in Beest en in eigendom van handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen. With number 323, you see Wede Over den Graaf. Wede is born in May 2023, sired by Faust 523, and his dam is Bloesem van de Groene Steeg, and she is a star double A mare by Alwin 469. So Wede descends from mareline 50. He has a kinship of 18.48%, and his height at Widders is 1.59. Wede is bred by P. de Haan in Beest and owned by handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen. U ziet met de nummer 324 op het straatje Wopke. Geboren april 2023. Zoon van Wolter 513. En zijn moeder is Irma van Vriesenhof Altmark. Een stermerrie van Bartle 472. Wopke komt uit de merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 16,98% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door P.K. Jelsma in Oldebroek en in eigendom van Jenny Boonstra in Drachten. With number 324 you see Wopke, born in April 2023. And Wopke is a son of Walter 513. His dam is Irma van Vriesenhof Altmark, star mare by Bartle 472. So Wopke descends from mareline 50. He has a kinship of 16.98%. His height at Widders is 1.66. And his breeder is P.K. Jelsma in Oldebroek. His owner Jenny Boonstra in Drachten.
En we zijn inmiddels alweer toe aan nummer 325. Ide van de Riep. Ide is geboren maart 2023, een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Hotske BL, een ster-aanmerrie van Johannes 484. Ide komt uit de merrielijn 25, heeft een verwantschap van 18,75% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van A. Kappert in Verwerd. You see number 325, Ide van der Riep. Ide is born in March 2023, sired by Gosse 526. His name is Hotske BL, she's a star A mare by Johannes 484. Ide is from Mareline 25 and he has a kinship of 18.75%. His height at Widders is 1.63. Ide is bred and owned by the Kappert family in Verwerd. U ziet met nummer 326, Wessel van Slappeterp. Wessel is geboren april 2023 en een zoon van Herre 524. Zijn moeder is Hiltje van Kleiterp en zij is een model AAA-dochter van Johannes 484. Wessel komt uit merrielijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,53% en een stokmaat van 1,61 meter. Wessel is gefokt en in eigendom van de familie Elzinga de Vries in Slappeterp. And you see with number 326, Wessel van Slappeterp. Wessel is born in April 2023. He is sired by Herre 524 and his dam is Hiltje van Kleiterp and she's a model AAA mare by Johannes 484. Wessel descends from mareline 110. He has a kinship of 18.53% and his height at Widders is 1.61. Wessel is bred and owned by the Elzinga de Vries family in Slappeterp.
Op het straatje ziet u nummer 327, Isbran. Isbran is geboren juni 2023 als een zoon van Herre 524. Zijn moeder is Danielle Alita Kroon AA-merrie van Vonger 478. Isbran komt uit merrielijn 27, heeft een verwantschap van 17,94% en een stokmaat van 1,61 meter. Isbran is gefokt en in eigendom van Breeding Farm Snavelhof BV in Zuidwolde. With number 327, you see Isbrand, and he's born in June 2023. Isbrand is sired by Herre 524. His dam is Danielle Alita Crown AA mare by Vonger 478. He descends from mareline 27, his kinship of 17.94%, and his height with us is 1.61. Isbrand is bred and owned by the breeding farm Snavelhof BV in Zuidwolde. Met 328 ziet u Wouter H.K., geboren in mei 2023. Een zoon van Alger 522. En zijn moeder is Silke van de Marbohoeve, een stermerrie van Reinder 452. Wouter komt uit de merriestam 214. Hij heeft een verwantschap van 17,41% en een stokmaat van 1,65 meter. Wouter is gefokt en in eigendom van H. Kremer in Koekangen. With number 328, you see Wouter H.K., born in May 2023, and son of Alger 522. His dam is Silke van de Marbohoeve and she's a star mare by Reinder 452. Wouter descends from mareline 214. He has a kinship of 17.41% and his height with us is 1.65. Wouter is bred and owned by H. Kremer in Koekangen.
U ziet met nummer 329 Wisse R op het straatje. Wisse is geboren maart 2023. Zijn vader is Faust 523 en zijn moeder Hinde R. Een kroon, triple A-merrie van Alwin 469. Wisse komt uit de merrielijn 8. Hij heeft een verwantschap van 18,36%. En hij heeft een stokmaat van 1,64 meter. Wisse is gefokt en in eigendom van Rudolf de Jong in Oude-Wanne. With number 329, you see Wisse R. Wisse R is born in March 2023, son of Faust 523, and his dam is Hinde R. She's a crown triple A mare by Alwin 469. Wisse descends from mare line 8. He has a kinship of 18.36%, and his height at Widders is 1.64. Wisse is bred and owned by Rudolf de Jong in Oude-Horne. U ziet op het straatje voor onze HKC staan nummer 330, Wietse van Stalwerner. Geboren juni 2023 en de zoon van Faust 523. Zijn moeder is Mendela M. Mary, een dochter van Norbert 444. Wietse komt uit merrielijn 35. Hij heeft een verwantschap van 18,45% en een stokmaat van 1,59 meter. Hij is gevolgd door M. Tekens uit 1 en in eigendom van M.J. Heuker ook uit 1. Here you see number 330, and that's Wietse van Stalwerner. Wietse is born in June 2023 as a son of Faust 523. His dam is Mendela M, as she is a daughter by Norbert 444.
Wietse descends from Mareline 35 and she has a kinship of 18.45%. His height at Widders is 1.59. He is bred by M. Tekens in 1 en de owner is M.J. Heuke, also uit 1. U ziet met nummer 331 Wart van de Ridderdiek. Wart is geboren juni 2023, een zoon van Alwin 469. En zijn moeder is Lisa van de Ridderdiek, een kroondubbel aanmerrie van Tjebbe 500. Wart komt uit de merrielijn 143. Hij heeft een verwantschap van 18,7% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. With number 331, you see Wart van de Ridderdiek. Wart is born in June 2023. Sired by Alwin 469 and his dam is Lisa van de Ridderdiek. She is a crown AA mare by Tjebbe 500. Wart descends from mareline 143. He has a kinship of 18.7% and his height at Widders is 1.62. Wart is bred and owned by the Duiven-Lettinga family in Hartwerd.
Met 332 ziet u op het straatje Wieger van Wetterzicht. Wieger is geboren februari 2023, een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Anna van Wetterzicht, stermerrie van Johannes 484. Wieger komt uit stam 82, heeft een verwantschap van 18,35% en een stokmaat van 1,65 meter. Wieger is gefokt door Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Vollega en in eigendom van Willem Lokhorst in Ederveen. With number 332 you see Wieger van Wetterzicht, born in February 2023 as a son of Herre 524. His dam is Anna van Wetterzicht, a star mare by Johannes 484. Wieger descends from mare line 82. He is a kinship of 18.35%. His height at Widders is 1.65. Wieger is bred by Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen in Vollega. En his owner is Willem Lokhorst in Ederveen. Met nummer 333 ziet u Jomme B. van Jonkerslaan. Jomme is geboren mei 2023, zoon van Herre 524. En zijn moeder is Brecht V. van de Mietwaai, kroon dubbel A-merrie van Hette 481. Jomme komt uit de merrielijn 223. Hij heeft een verwantschap van 18,14% en een stokmaat van morgen nog gemeten van 1,62 meter. Jomme is gefokt door de familie Hanegraaf in Jonkerslaan. En eigenaren zijn de familie Okkema uit Siggerswoude en Tjalling de Boer uit Sint-Johannesga. With number 333, you see Jomme B. van Jonkerslaan. Jomme is born in May 2023. His father is Herre 524 and his dam Brecht V. van de Mietwaai. And she's a crown double A mare by Hette 481. Jomme descends from mare line 223. He has a kinship of 18.14% and his height at Widders is 1.62. Jomme is bred by the Hanegraaf family in Jonkerslaan and
Ownership bij de familie Age-Okkema in Siggerswoude en Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. De nummer 334 is afgemeld en u ziet nu nummer 335, Ipe van het Oost. Ipe is geboren in maart 2023 en een zoon van Martsen 521. De moeder van Ipe is Deborah van de Spoorburn, Ster Merrie van Reinder 452. Ipe komt van Merrielijn 1. Hij heeft een verwantschap van 17,02% en een stokmaat van 1,66 meter. Ipe is gefokt door W. Hoekstra in Buitenpost en in eigendom van familie Age-Okkema uit Siggerswoude. Number 334 is absent, so we continue with number 335, Ipe van het Oost. Ipe is born in March 2023 and he's a son of Martsen 521. His dam is Deborah van de Spoorburn. She's a star mare by Reinder 452. Ipe descends from mare line 1. He has a kinship of 17.02% and his height at withers is 1.66. The breeder of Ipe is W. Hoekstra in Buitenpost and his owners are the family Age-Okkema in Siggerswoude.
U ziet met nummer 336 Xavi van de Hiltjes Mooswouden. Xavi is geboren in mei 2023 en zijn vader is Martsen 521 en zijn moeder is Jeldau van de Homar en zij is een sterdubbel A-merrie van de Rommert 498. Xavi komt uit de merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van 17,46% en een stokmaat van 1,66 meter. Xavi is gefokt en in eigendom van de familie Talma in Twijzelerheide. With number 336, you see Xavi van de Hiltjes Mooswouden. Xavi is born in May 2023, sired by Martsen 521, and his dam is Jeldo van der Homar, and she is a star double A mare by Rommert 498. Xavi descends from mareline 28. He has a kinship of 17.46%, and his height at Withers is 1.66. Xavi is bred and owned by the Talma family in Twijzelerheide. U ziet met nummer 337 al de één na laatste hengst van het ochtendprogramma op het straatje. En dat is Ise van de Drijensprong. Ise is geboren juni 2023. Een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Zara van Visser. Zij is een sterdubbel A-merrie van Gerben 479. Ise is afkomstig uit merrielijn 128. Heeft een verwantschap van 17,8% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de Morren-familie in Oldebroek. With number 337, you see Ise van de Drijensprong. Ise is born in June 2023, sired by Faust 523. And his dam is Zara van Visser. She's a star double A mare by Gerben 479. Ise descends from mareline 128. He has a kinship of 17.8% and his height at Withers is 1.63. Ise is born and bred by the Morren family in Oldebroek.
En u ziet van het ochtendronde op het straatje de laatste hengst. 338. En dat is Wurg Boonstra van Ravels. Wurg is geboren juli 2023. De vader is Hilbrand 525. En zijn moeder is Harmet W. En sterpreferente Merrie van Sape 381. Wurg is afkomstig van Merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,94% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij Jenny Boonstra in Drachten. With number 338, you see the last stallion of this morning program on the street. And that's Wurg Boonstra van Ravels, born in July 2023, and sired by Hilbrand 525. His dam is Harmet W, and she is a star preferred mare by Sape 318. Wurg descends from Mareline 25. He has a kinship of 17.94%. His height with us is 1.62. He is bred and owned by Jenny Boonstra in Drachten. En dat was nummer 338, dames en heren. Dat betekent dat wij het gedeelte op het straatje van morgen hebben afgerond. We gaan even voor een bakje koffie, een kwartiertje uit de lucht. En daarna vervolgen wij het programma in de kooi. Wij zien u straks graag weer. And ladies and gentlemen, this was the last stallion in the morning program on the street. We go for a short coffee break of 15 minutes and hope to see you again with the later program with the cage and the young stallions.
Goedemorgen, dames en heren. Welkom bij het tweede gedeelte van ons ochtendprogramma. Met de zesde dag van de eerste bezichtiging. Waarbij de hengsten zich gaan presenteren in de kooi zo dadelijk. De zesde van de zesdaagse van Harig kunnen we wel zeggen. 6 dagen lang bijna 370 jonge hengsten in de baan. Die hopen op een mooi sterpredicaat en of een doorverwijzing naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden. En de eerste 5 dagen hebben al zo'n 121 jonge hengsten opgeleverd. Die wij terug gaan zien op de hengstenkeuring op 15 en 16 januari. En wij beginnen zo dadelijk in de kooi met de nummer 310. Good morning, ladies and gentlemen, on this the second part of our morning program with the stallions in the cage. The first 5 days already resulted in 121 young stallions with an invitation to Leeuwarden to the Stallion Show. And now we start with number 310. U ziet in de baan nummer 310 en dit is Watse van het Pompenblad. Watse is een zoon van Alwin 469. En zijn moeder is Senna van het Pompenblad. En zij is een stamboekdochter van Alke 468. Grootmoeder een stermerrie van Beert 411. Gevolgd door een sterpreferente merrie van Ulke 338. Watse komt uit de merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 18,1%. En een stokmaat van 1,65 meter. Gefokt door Willem Wester en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. With number 310, you see Watse van het Pompenblad, born in January 2023. He's a son of Alwin 469. His dam is a son van het Pompenblad, and she's a daughter of Alke 468. The second mare in line is a star mare from Beert, followed by a star preferent mare by Ulke 338. Watse is from mare line 50, has a kinship of 18.1%. En his height width is 1.65. His breeder is Willem Wester in Sint-Nicolaasga. En his owner is de Duiven-Lettinga family in Hartwerd.
U ziet in de baan nummer 311 en dat is Xavi van de Moeshoeve. Xavi is geboren juni 2023, een zoon van Herre 524 en zijn moeder is Jinte HL, een stamboekmerrie van Marcus 491. De grootmoeder is Teresa van Boszicht, zij is een stermerrie van Tonjes 459. En de derde merrie in deze lijn is de sterpreferente Wita van Boszicht, een jonge Abel 346. Xavi komt uit de merrielijn 104, heeft een verwantschap van 18,21% en een stokmaat van 1,64 meter. Xavi is gefokt en in eigendom bij de familie Pieper in Slagharen. With number 311, you see Xavi van de Moeshoeve. Born in June 2023, Xavi is a son of Herre 524, and his dam is Jinte HL, and she is a young Marcus 491 daughter. The second mare in line is Teresa van Boszicht. She's a star mare by Tonjes, followed by a star preferent daughter of Abel 346. Xavi descends from mare line 104. It's a kinship of 18.21%. And his height at width is 1.64. Xavi is born and bred bij J.W. Pieper in Slagharen. Nummer 312 is afgemeld door de eigenaren. Dus we vervolgen het programma met de nummer 313. En dat is Watse van het Oostende. Watse is geboren februari 2023. Hij is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Beitske van het Oostende. Zij is een modelsport dubbel A-merrie van Jerke 434. En voor het geval u denkt, welke merrie is het ook alweer? Ze stond afgelopen Vriezo op de cover met haar andere modelzuster Riemke van het Oostende. De grootmoeder van Watse is kroonjuweel Finneblom van het Oostende. Sterpreferente prestatiedochter van Olof 314. Gevolgd door de preferente dochter van Oege 267. Dus Watse komt uit merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 18,16% en een stokmaat van 1,63 meter.
Hij is gefokt en in eigendom van de familie Brinks uit Wapserveen. With number 313, UC Watse van het Oostende. Watse is born in February 2023, son of Herre 524. His name is Bijtske van het Oostende, and she is a model sport AA mare by Jerke 434. And Bijtske also has a half-sister who is also model, and they have the same mother, and that's Finneblom van het Oostende. She's the grandmother of Watse, and she's a crown jewel star preferent prestatiemare by Olaf 314. The third mare in line is the preferent mare Hilde van het Oostende. She's a daughter of Oege 267. Watse descends from mare line 25, has a kinship of 18.16%, and his height at Widders is 1.63. The breeder and owner of Watse is the Brinks family in Wapserveen. En u ziet in de baan nummer 314, en dat is Zoran Jede. Zoran is geboren februari 2023, een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Jara Jede, een ster triple A-merrie van Fabe 348. En die triple A verdiende Jara dankzij een 83 punten voor haar IBOP. De grootmoeder van Zoran is Juwiel H. van Lutke Pijnjem. Model, sportelite, preferent prestatie, AA. Dochter van Tjalle 454. En bovendien de moeder van goedgekeurde stamboekhengst Menzo 542. Zoran, zijn derde moeder, is een sterpreferente A-dochter van Jasper 366. Hij komt uit Merrylijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,98% en een stokmaat van 1,63 meter. De fokker-eigenaar van Zoran is Stal Jede uit Steenwijk. Here you see number 314, Zoran Jede. Born in February 2023. Zoran is a son of Herre 524. And his dame is Jara Jede. She's a star AAA mare by Fabe 348. And Jara deserves her AAA predicate thanks to 83 points in her IBOP. Grandmother of Zoran is Juwiel H. van Lutke Pijnjem. She's a model sport elite, preferent prestatie AA mare by Tjalle 454. And she's also nominated for the title Horse of the Year 2025. The third dam in line is Hava van Lutke Pijnjem, star preferent A-mare by Jasper 366. And Zoran descends from mare line 50. He has a kinship of 17.98%. His height at Widders is 1.63. And he's bred and owned by Stal Jede in Steenwijk.
U ziet nummer 315 in de kooi en dat is Zephyr. Zephyr is geboren april 2023. Een zoon van Faust 523. En zijn moeder is First Choice af Finbo. Een stermerrie van Epke 474. Gevolgd door een stermerrie van Deutschen. En dan een stermerrie van Jurjen 303. Zephyr komt uit merrielijn 28. Heeft een verwantschap van 17,96% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door K. Nielsen uit Soens, uit Denemarken. En in eigendom van Handels- en Exportstal Heuker BV in Zevenhuizen. With number 315, you see Zephyr, born in April 2023. Zephyr is a son of Faust 523. And his dam is First Choice of Finbo, a star mare by Epke 474, followed by a star mare of Deutschen, and then a star mare by Jurjen 303. Zephyr descends from mare line 28. His kinship is 17.96%. And his height at Widders is 1.66. Zephyr is bred in Denmark by K. Nielsen in Soens. And his owner is Handels- en Exportstal Heuker in Zevenhuizen. En wij vervolgen het programma met 317. En dat is de laatste hengst uit deze groep. Dus daarna worden de resultaten bekendgemaakt. En u ziet Wunder van het Oosterijn. Wunder is geboren in mei 2023. En is een zoon van Marsen 521. De moeder van Wunder is Lieke van het Oosterijn. Zij is een ster dubbel A-merrie van Oelbrand 502. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Tjalle 454. En dan een stermerrie van Erik 351. Wunder komt uit de merrielijn 128. En heeft een verwantschap van 17,55%. En een schofthoogte van 1,61 meter.
Hij is gefokt en een eigendom van de familie Langhout-Bos in Bijlsriep. With number 317, we already have the last young stallion in this group. Wunder van der Oosterein, born in May 2023, sired by Martsen 521. And his dam is Lieke van der Oosterein, a star AA mare by Ulbral 502. Followed by a star preferred mare of Challe 454, and the third dam in line is a star mare by Erik 351. Wunder descends from mareline 128. He has a kinship of 17.55%. And his height width is 1.61. The breeder owner of Wunder is the Langhout-Bos family in Bijlsriep. En dames en heren, dat was groep 41 van deze zaterdag, de 6 december. En de jonge hengsten die komen nu weer terug in de kooi voor het resultaat van hun presentatie. En er wordt natuurlijk vandaag en ook gisteren reikhalzend uitgekeken hoe de nafokken doet van jonge hengsten. We hebben 6 hengsten die voor de allereerste keer hun zonen laten zien op deze eerste bezichtiging. En dat zijn Martsen 521, Alger 522, Faust 523, Herre 524, Hilbrand 525 en Gosse 526. Dus in de planning zijn ze toch aan het einde van deze eerste bezichtiging wat bij elkaar gehouden, zodat u een mooie indruk krijgt van de fokkerij van deze hengsten. Onze HKC bevindt zich keurig midden in de baan om nog de laatste rondjes van deze jonge hengsten te bekijken. En u kent ze ongetwijfeld en toch stel ik ze even aan u voor. U ziet Ellen van Gastel, Popke van der Meulen en de voorzitter is Corrie Terpstra van der Meer. En ze worden geholpen in de kooi met ons enthousiaste kooiteam.
Die toch ook al de hele weken stevig bezig zijn. U ziet Sala Visser, Geertje van der Veen, Ria Hettinga, Stefanie Berends, onder leiding van Wim Casimir. En we gaan ook niet vergeten natuurlijk onze juryleden van het lineair scoren, Manuel Gasseling en Annemieke Elzinga. Dan hebben we onze meters en chippers, de 2 mannen waar we alle dagen van op aankonden, Obermaus en Doede de Jong. En de ringmeesters, Johan Hielkema staat er vandaag samen met Rijn Hettinga en de aspirant is Charlotte Lakenveld. En dan heb ik natuurlijk ook nog alle dames en heren achter de schermen vergeten. Die hebben gezorgd dat wij hier alle dagen prima konden vertoeven en alles keurig geadministreerd hebben. En ook voor hun dank alvast. De hengsten uit groep 41 gaan zich zo opstellen voor onze HKC. En voorzitter Corrie Terpstra gaat het resultaat bekendmaken. Ja, dankjewel. De laatste dag van de eerste bezichtiging startte met nummer 310. Wordt sterfverklaard en mag door naar de tweede bezichtiging. Nummer 311, een hengst met voldoende rasuitstraling, ook voldoende jeugdig, met voldoende lengte in het voorbeen, een correcte schouderligging. Hengst zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn, ook iets minder hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is hard, is iets week gekoot in het voorbeen. In de stap laat de hengst een voldoende takmatige stap zien, maar zou iets meer door mogen treden met het achterbeen. Is ook iets toontredend in de voorbeenafloop en iets nauw. Hengst beschikt in draf over voldoende souplesse, maar zou iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden. In de galop blijft de hengst erg kort en strak in de bovenlijn. Deze hengst gaat niet door en geen sterfverklaring. ...313 wordt sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...314, een hengst met een hele luxe rasuitstraling, edel hoofd, heel mooi in het front... ...met een correcte schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Hengst heeft fijn beenmerk, wat iets meer kwaliteit mag uitstralen... In de stap zien we een voldoende takmatige stap, maar zou iets krachtiger met het achterbeen door mogen stappen. In de draf blijft deze hengst erg neerwaarts. Mist in de draf ook de gedragenheid vanuit het achterbeen. En zou iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. In de galop is hij voldoende handig, maar ook hier blijft hij vrij strak in de bovenlijn. Voor deze hengst geen sterfverklaring en niet door naar de tweede bezichtiging. ...315, een jeugdige langgelijnde hengst die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Heeft een lange, iets horizontale hals.
is voldoende in de bovenlijn, is hellend in het kruis. Hengst beschikt over fijn en droog beenwerk. In de stap maakt hij voldoende ruimte, maar zou daarin iets meer regelmaat mogen laten zien. In de draf zien we een draf die voldoende opwaarts is en die iets krachtiger in het achterbeen mag doortreden. Galop wordt voldoende ruim gesprongen, blijft iets neerwaarts. Hengst gaat niet door naar de tweede bezichtiging en ook geen sterverklaring. 317 wordt sterverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. En met dank voor de toelichting, dames en heren, een samenvatting van groep 41. 3 hengsten krijgen het sterpredicaat en alle 3 worden ook doorverwezen naar de tweede bezichtiging. En dat is nummer 310, Watse van het Pompenblad. Nummer 313, Watse van het Oostende. En met nummer 317, Woender van de Oosterein. En daarmee is ook de eerste zoon van Marsen 521 doorverwezen. The result of group 41. 3 stallions got a stare predicate. And all 3 of them have an invitation for the second viewing at the Stallion Show in January. It's number 310, Watse van het Pompenblad. 313, Watse van het Oostende. And number 317, Woender van het Oosterein. And that's the first son of Marsen 521 with an invitation for the second viewing. En dan gaan we door met de volgende groep. En dat is groep 42. En het spits wordt hier afgebeten door nummer 318. U ziet Siem van Bloemhof, geboren in januari 2023. Siem is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Dena van Bloemhof en zij is een stermerrie van Tjalle 454. Zijn grootmoeder, Grevinne van Lutke-Pijnjem, sterpreferente prestatie, kroonjuweel en ook de moeder van KFPS-stamboek Hengst Tjalbert 460. De derde merrie in de lijn van Siem is Ulfrouw van Lutke-Pijnjem. Zij is een sterpreferente dochter van Melle 311. Siem komt dus uit de lijn 50... met een verwantschap van 18,77%. Stokmaat van 1,62 meter. En hij is gefokt en in eigendom van de familie Bloemhof in Bolsward. With number 318 you see Siem van Bloemhof. Born in January 2023. He is a son of Gosse 526. And his dam is Dena van Bloemhof. She's a star mare by Tjalle 454. Dena is a daughter of Grevinne van Lutke-Pijnjem. She's a crown jewel star preferent prestatie. Daughter by Ulke 338 and also the mother of Tjalbert 460. The third mare in the line of Siem is star preferent Melle 311. And then you come to Setske F, and she is also the mother of Beert. So Siem is from mare line 50,
kinship of 18.77%, and his height at Wittes is 1.62. The breeder and owner of Ziem is the Bloemhof family in Bolsward. En u ziet de volgende hengst nummer 319, Wabe Wietske. Geboren februari 2023, een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Bieke Wietske, een stermerrie van Alwin 469. Gevolgd door Kroonsport preferente merrie Isis SA van Standard 447. En de derde merrie in de rij is Nista van Sineda, een sterpreferente prestatiemerrie van Beert 411. De Wabe Wietske komt uit merrielijn 2. Hij heeft een verwantschap van 18,64% en een stokmaat van 1,66 meter. De fokker-eigenaar van Wabe Wietske is de familie Meerding uit Twijzelerheide. With number 319, you see Wabe Wietske, born in February 2023, sired by Herre 524. And Wabe Wietske's mother is Bieke Wietske, a star mare by Alwin 469. And the second mare in the line is a Crown Sport preferent mare by Standard 447, a star preferent prestatie mare by Beert 411. So Wabe Wietske is from mare line 2. Has a kinship of 18.64%. His height at Wittes is 1.66. And is bred and owned by the Meerding family in Twijzelerheide.
U ziet met nummer 320 Ietsen van Lansdouwen. Ietsen is geboren in april 2023 als een zoon van Herre 524. Ietsens moeder is Ulrika C. van de Vinnen, een stermerrie van Alke 468, gevolgd door een preferente merrie van Olof 315, een sterpreferente Wessel 237. Ietsen komt uit de merrielijn 43. Hij heeft een verwantschap van 17,49% en een stokmaat van 1,66 meter. Ietsen is gefokt door W.P. Gebrandi in Irnsum en in eigendom van de familie Tank in Vragende. Number 320, Ietsen van Lansdouwen, born in April 2023, a son of Herre 524, and his dam is Ulrika C. van de Vinnen, starmare by Alke 468. The next dam in the line is a preferent mare by Olaf 315, and then a star preferent mare by Wessel 237. Ietsen descends from mareline 43. He has a kinship of 17.49% and height width of 1.66. Ietsen is bred by W.P. Gebrandi in Irnsum and the owners is the Tank family in Vragende. U ziet binnenlopen nummer 322, Waldo van de Ridderdiek. Waldo is geboren in april 2023 en een zoon van Faust 523. De moeder van Waldo is Lieke van Veldzicht. Zij is een stermerrie van Omer 493 en een volle zus van sporthengst Diesel van Veldzicht. Ster Sportelite AAA en Sportelite in 2 disciplines. De grootmoeder van Waldo is Tanja van de Maaihoeve, kroonpreferent AA met inmiddels 7 sternakomelingen. De derde merrie, Welmoed van het Oostende, Stersport AA van Jacob 302. Waldo komt uit merrielijn 25, heeft een verwantschap van 17,5% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. You see number 322, that's Waldo van de Ridderdiek, born in April 2023. He's the son of Faust 523.
And this dam is Lieke van Veldzicht. She's a star mare by Omer 493 and also the full sister to Sport Stallion Diesel van Veldzicht. Star Sport Elite in 2 disciplines and a triple A predicate. The grandmother of Waldo is Crown Preferent Double A mare by Chalke 397, followed by a Star Sport Double A mare of Jacob 302. Waldo is from mareline 25. There's a kinship of 17.5%. Its height weight is 1.64. Waldo is bred and owned by the Duiven Lettinga family in Hartford. Met nummer 320 stapte in de kooi Wede van Over den Graaf. Geboren in mei 2023 is Wede een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Bloesem van de Groene Steeg, Ster AA Merrie van Alwin 469. Zijn grootmoeder een Ster Merrie van Volker 353, gevolgd door een Ster Preferente Merrie van Jurjen 303 en de volgende Merrie is Hanneke Boszorg, model Preferent. Wede komt dus uit Merrielijn 50, heeft een verwantschap van 18,48% en een stokmaat van 1,59 meter. Gefokt door P. de Haan uit Beest is Wede in eigendom van Handels- en Exportstaal Heuker in Zevenhuizen. With number 323, you see Wede van Over den Graaf. Born in May 2023. His father is Faust 523. And his dam is Bloesem van de Groene Steeg. Star Double A mare by Alwin 469. Wede's grandmother is a star mare by Volker 353. Followed by a star preferent mare by Jurjen 303. And the next dam in the line is the famous Hanneke Boszorg model Preferent. Wede has a kinship of 18.48%. It descends from mare line 50. Its height weight is 1.59. The breeder of Wede is P. de Haan Beest. And his owners is Handels- en Exportstaal Heuker in Zevenhuizen.
U ziet in de kooi Wopke, nummer 324. Een zoon van Wolter 513. En zijn moeder is Irma van Friesenhoofd-Altmark. Stermerrie van Bartelen 472. Grootmoeder is Lopke M. Kroonpreferente dubbel A-merrie van Pier 448. En deze Lopke werd al preferent op haar eerste 4 nakomelingen. De derde merrie in lijn is een dochter van Tetse 394. Wopke komt uit de merriestam 50. Heeft een verwantschap van 16,98% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door P.K. Jelsma in Oldebroek en in eigendom van Jenny Boonstra in Drachten. With number 324 you see Wopke, born in April 2023, a son of Walter 513, and his dam is Irma van Friesenhoofd-Altmark, a star mare by Bartelen 472. The second dam in his line is Lopke M, and she's a crown preference double A mare by Pier 448, and she became preference on her first 4 offspring. The third dam in line is a daughter by Tetse 394. Wopke descends from mare line 50. He has a kinship of 16.98% and his height at withers is 1.66. His breeder is P.K. Jelsma in Oldebroek and the owner Jenny Boonstra in Drachten. En met dank voor de presentatie van Wopke zijn we alweer toegekomen aan de resultaten. Dat betekent dat we de jonge hengsten uit deze groep 42 weer terug verwachten in de kooi voor de resultaten van hun presentaties. And with Wopke, this was the last stallion of group 42. And we wait for all the stallions to enter the cage for the results.
En we zijn toe aan de resultaten van groep 42. Het woord is aan de juryvoorzitter van de HKC, Corrie Terpstra. ...318, een hengst met voldoende rasuitstraling, ook voldoende in het front. Met een goede schouderligging, zou in de bovenlijn wel iets sterker mogen zijn, met name dan op het lendengedeelte. Is iets hellend in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets onderstandig in het voorbeen, ook iets kort gekoot in het voorbeen. De stap is voldoende taktmatig, zou iets meer buiging in de sprong mogen tonen. In de draf zien we toch een hengst die vrij neerwaarts blijft in de draf. Wel voldoende souplesse heeft, maar iets meer kracht in het achterbeen mag tonen. De galop is iets neerwaarts, wel met voldoende sprong. Geen ster en geen doorverwijzing. ...319 wordt ster verklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. ...320 wordt ook ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...322, een hengst met een goede rasuitstraling, mooi in het front. Hengst die iets neerwaarts gebouwd is, kan ook iets meer lengte in het voorbeen hebben. Is voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Hengst stapt iets kort en gehaast, zou hierin ook iets meer regelmaat mogen laten zien. In de draf zien we een hengst die met voldoende ruimte draaft, maar die krachtiger in het achterbeen mag doortreden, ook meer gedragenheid mag laten zien. In de galop zien we voldoende ruime sprong, maar zou meer lichaamsgebruik mogen tonen. Hengst wordt geen ster en niet doorverwezen. ...323, een voldoende jeugdige hengst die iets naar voren gebouwd is met een iets lang hoofd, een lichte hoofd-halsaansluiting. Heeft wel lengte in de hals, maar is iets horizontaal in de hals. Een hengst met een goede bovenlijn, is iets hellend in het kruis. Hengst beschikt over fijn beenwerk met goede kwaliteit. Is iets week gekoot in het voorbeen. De stap is ruim voldoende en actief. In draf zien we een draf die iets meer gedragenheid en iets meer kracht vanuit het achterbeen mag tonen. In galop zien we een galop die iets meer sprong mag tonen, die ook iets hoog in het tempo is. Ook geen sterverklaring en ook niet doorverwezen naar de tweede bezichtiging. ...324, een hele grootramige hengst die iets luxer in zijn rasuitstraling mag zijn. Ook iets meer lengte in de hals mag hebben. Is voldoende in de bovenlijn, ook iets kort in het kruis. Het beenwerk mag meer kwaliteit uitstralen, maar ook iets correcter in het spronggewricht. De stap is met voldoende ruimte, maar zou iets actiever mogen doorstappen. In de draf mist deze hengst toch de kracht vanuit het achterbeen. Zou ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Ook iets taktmatiger mogen blijven in de draf. De galop is iets op de voorhand. Mist daar ook iets de ruimte in de sprong. Deze hengst wordt vandaag geen ster en geen doorverwijzing. Dank Corrie voor de toelichting. De samenvatting van de groep 42. 2 hengsten ster. En beide sterhengsten gaan ook mee naar de tweede bezichtiging in januari bij de hengstenkeuring. En dat zijn de nummers 319, Wabe Wietske, jonge herren 524 en ook Ietsen van Lansdouwen
van Heren 524. Hij is ster geworden en krijgt een uitnodiging voor de tweede bezichtiging. And ladies and gentlemen, a summary of Group 42. 2 stallions become a star and are getting an invitation for the second viewing. That's number 319 Wabewietske and 320 Itzen van Lansdouwen, and both are sons of Heren 524. En de jury zit inmiddels weer op hun plek en wij vervolgen het programma met groep 43. En de eerste hengst uit groep 43 is Ide van der Riep. Hij heeft nummer 325. Ide is een zoon van Gosse 526. Hij is geboren in maart 2023. De moeder van Ide is Hotske BL. Een ster A-merrie van Johannes 484. En zijn grootmoeder is Mieke BL, ster dubbel A-merrie van Torben 466. De volgende merrie in de rij is Marijke Amarins, kroonpreferent, prestatie dubbel A en een dochter van Beert 411. Ieder komt uit merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,75% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Kappert uit Verwerd. You see number 325, Ide van der Riep. He's a son of Gosse 526 and born in March 2023. Ide's mother is Hotske BL. She's a star A-mare by Johannes 484. And the next dam in line is a star double A mare of Torben 466. And then Marijke Amarins crown preferent prestatie double A mare by Beert 411. He descends from mareline 25. He has a kinship of 18.75% and his height with us is 1.63. Ide is bred and owned by the Kappert family in Verwerd.
U ziet nummer 326 voor u en dat is Wessel van Slappeterp. Wessel is ook een zoon van Herre 524. Hij is geboren in april 2023. Zijn moeder is model AAA Mary Hiltje van Kleiterp. En zij is een dochter van Johannes 484. En Hiltje haalde haar AAA-predicaat dankzij 84 en 87 punten in haar ABFP. De grootmoeder van Wessel is Weeltje A, model preferent prestatie AA. Meermalen kampioen op de centrale keuring. En ook de moeder van Detmer 516, die inmiddels in Mexico woont. De derde merrie, stermerrie van Jasper 366. Dat betekent dat de Wessel uit stam 110 komt. Verwantschap heeft van 18,53% en een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij de familie Elzinga de Vries uit Slappeterp. With number 326 you see Wessel van Slappeterp, born in April 2023. Wessel is a son of Herre 524 and his dam is Hiltje van Kleiterp. She's a model AA, AAA mare by Johannes 484. And Hiltje deserved her AAA predicate thanks to her 84 and 87 points in her ABFP. The grandmother of Wessel is Weeltje A, multiple winner of the Central Mare Inspection, model preferent prestatie AA mare, daughter of Theois 389, and she's also the mother of Detmer 519, who's living in Mexico. So Wessel is from mare line 110, has a kinship of 18.53%, and his height with this is 1.61. The breeder and owner of Wessel is the Elzinga de Vries family in Slappeterp. U ziet in de baan nummer 327 Isbran, geboren juni 2023. En Isbran is een zoon van Herre 524. De moeder van Isbran is Danielle Alita, kroon AA Mary van Vonger 478. En de grootmoeder is Winka van de Haneburghoeve, een sterpreferente dochter van Sape 381. De derde merrie in de familielijn is stermerrie van Anne 340. Isbrand is van merrielijn 27. Verwantschap van 17,94%. Hij heeft een stokmaat van 1,61 meter. Isbrand is gefokt en in eigendom van Breeding Farm Snavelhaf BV in Zuidwolde. With number 327, you see Isbrand, born in June 2023. Isbrand is a son of Herre 525 and his dam is Danielle Alita, a crown AA mare by Vonger 478. Grandmother is a star preferred daughter by Sape
And then the third mare in line is the star mare from Anne 340. Eastbound is from mare line 27. His kinship is 17.94%. And his height at width is 1.61. Eastbrand is born and bred and owned by the breeding farm Snavelhof BV Zuidwolde. Met 328 Wouter HK, geboren in mei 2023. Wouter is een zoon van Alge, 522. En zijn moeder is Silke van de Marbelhoeve, een stermerrie van Reinder, 452. Gevolgd door Machteld Z, Kroon Preferent AA, dochter van Thieme 398. De volgende merrie in de lijn is Lena M, ster preferent prestatiedochter van Leffert 306. Wouter komt uit de merrielijn 214. Hij heeft een verwantschap van 17,41% en een stokmaat van 1,65 meter. Wouter is gefokt en in eigendom van de familie Kremer in Koekhangen. With number 328, you see Wouter HK. Wouter is born in May 2023, a son of Alger 522. And his mother is Silke van de Marbelhoeve, a star mare by Reinder 452. And the next mare in line is a Crown Preferent AA mare by Thieme 398. Followed by a star preferent prestatie mare by Leffert 306. Wouter is from mare line 214, a kinship of 17.41%, and his height at the width is 1.65. Wouter's breeder owner is the Kramer family in Koekhangen.
In de baan ziet u Wisse R, nummer 329. Wisse is geboren maart 2023 en een zoon van Faust 523. De moeder van Wisse is Hinde R. Zij is een kroon AAA-merrie van Alwin 469. En ze verdiende haar AAA-predicaat met 85 punten voor de IBOP. Grootmoeder van Wisse is Leni van Oostenburg. Een sterpreferente merrie van Deutsen 420. En Leni werd preferent op haar eerste 4 nakomelingen. De derde merrie is een ster AA-merrie van Andries 415. Wisse komt uit de merrielijn 8. Hij heeft een verwantschap van 18,36% en een stokmaat van 1,64 meter. Wisse is gefokt en in eigendom bij Rudolf de Jong in Oude Horne. With number 329, you see Wisse R. Wisse is born in March 2023 and sired by Faust 523. His dam is Hinde R, a crown AAA mare by Alwin 469, and she deserved her AAA predicate thanks to 85 points in her IBOP. The grandmother of Wisse is Leni van Oostenburg, star preferent, and she became preferent on her first 4 offspring. Leni is a Deutschen daughter, and then the third mare in line is a star AA mare by Andries 415. So Wisse is from mare line 8, kinship of 18.36%, and decided width is 1.64. Wisse is bred and owned by Rudolf de Jong in Oude Horne. In de baan nummer 330, Wietse van Stalwerner. Geboren in juni 2023 is Wietse een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Mendela M, een dochter van Norbert 444. Grootmoeder Wendela van de Dwarsakkers is een sterpreferente prestatiemerrie van Oege 267. En zij leverde onder andere ook al Birte M, model preferent
prestatiemerrie AA van Jurjen 303. De derde merrie in de lijn bij Wietse is Berlinda, een dochter van Jochem 259. Wietse komt uit merriestam 35, heeft een verwantschap van 18,45% en een stokmaat van 1,59 meter. Hij is gefokt door M. Tekens uit 1 en in eigendom van M.J. Heuker, ook uit 1. You see number 330, Wietse van Stalwerne. Wietse is born in June 2023. The son of Faust 523. And his name is Mendela M. And Mendela is a daughter of Norbert 444. The grandmother is Wendela van de Dwarsakkers, star preferent prestatiemare by Ilge 267. And she already delivered a model mare by Jurjen 303. And the third dam in line is Berlinda, daughter of Jochem 259. That means that Wietse descends from mare line 35. He has a kinship of 18.45%. His height with us is 1.59. His breeder is M. Tekens in 1. And his owner M.J. Heuker, also uit 1. En u ziet in de kooi de laatste alweer uit deze groep. En dat is nummer 331. Wart van de Ridderdiek. Wart is geboren in juni 2023. En is een zoon van Alwin 469. De moeder van Wart is Lisa van de Ridderdiek. En zij is een kroondubbel A-merrie van Tjebbe 500. Gevolgd door Minke van Tjerkgaast. Ster preferent dubbel A. En een dochter van Wietse 462. De derde merrie in zijn lijn is Eelkje van Tjerkgaast. Een preferente prestatiemerrie van Ulke 338. Wart komt uit merrielijn 143. Heeft een verwantschap van 18,7%. En hij heeft een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. And you see the last stallion in this group, number 331, Wart van der Ridderdiek. He's born in June 2023 and son of Alwin 469. His dame is Lisa van der Ridderdiek and she's a crown double A mare by Tjebbe 500. Followed by Minke van Tjerkgaast, and she's a star preferent double A mare by Wietse 462. And the next dam in line is a preferent prestatie mare by Ulke 338. So Wart is from mare line 143. He has a kinship of 18.7%. And his height with us is 1.62. Wart is bred and owned by the Duiven-Lettinga family in Hartwerd.
Met dank voor de presentatie van Wart. Hij mag een rondje rond de kooi draaien. En dan komen alle hengsten weer keurig binnen voor de uitslag van groep 43. Groep 43, dames en heren, de jonge hengst 325 staat inmiddels opgesteld. En deze 7 jonge mannen wachten op de uitslag van de jury. Het woord is aan Corrie Terpstra, voorzitter van onze HKC. Dankjewel. Nummer 325 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...326, een hengst met veel rasuitstraling, veel front... ...die iets langer in de schouder mag zijn, ook iets geslotener mag zijn in de bovenlijn. Wel een voldoende lang kruis wat iets hellend is. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die iets ruimere pas mag laten zien, ook iets actiever van achteruit gestapt mag worden. Heeft ook een slinger in het voorbeen. En de draf zien we een draf met een iets te hoog ritme, die nog iets krachtiger mag doortreden.
ook iets opwaartser in de lichaamshouding mag zijn. Wel een draf met een goed voorbeengebruik. In de galop zou de hengst iets opwaartser mogen springen, ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Geen ster en geen doorverwijzing. ...327 wordt ster en gaat mee naar de tweede bezichtiging. ...328, een hengst die iets jeugdiger in zijn opdruk mag zijn. Ook iets luxer in de rasuitstraling kan zijn. Wel met voldoende front. Hengst is iets neerwaarts gebouwd met een kort en hellend kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. De stap is ruim en actief. In de draf zien we een draf die iets meer gedragenheid vanuit het achterbeen mag laten zien. Ook iets ruimere pas mag maken. In de galop zien we een korte galopsprong die iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Hengst wordt geen ster en gaat niet mee naar de tweede bezichtiging. ...329, een hengst met voldoende rasuitstraling. Ook voldoende in het front met een lichte hoofd-halsaansluiting. Een goede schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. In de stap zien we een stap die toch iets kort is. Ook iets meer regelmaat moet laten zien. In draf blijft de hengst iets op de voorhand lopen. Mist daar ook het krachtige en doortredende achterbeen. In de galop zien we een galop die toch iets stug is. Ook met iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Deze hengst wordt vandaag geen ster en niet doorverwezen. Nummer 330. Een hengst die iets royaler gelijnd mag zijn. Wel voldoende rasuitstraling heeft. Dus, hengst met een correcte bovenlijn. Is een hengst met voldoende kwaliteit in het beenwerk. In de stap zien we een stap die toch meer regelmaat mag laten zien. Ook meer lichaamsgebruik. In de draf zien we een hengst die voldoende ruime pas maakt. Maar iets op de voorhand blijft. Ook iets krachtiger vanuit het achterbeen mag doortreden. Hengst heeft een goede en handige galop. Hengst wordt niet ster en niet doorverwezen. Nummer 331 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. Dames en heren, dat was groep 43. 3 hengsten zijn gewaardeerd, maken promotie tot ster. En de 3 hengsten zullen ook allemaal terugkomen naar de tweede bezichtiging op 15 en 16 januari in Leeuwarden bij de hengstenkeuring. En dat zijn de nummers 325, Ide van der Riep. Een jonge Gosse 526. Nummer 327, Isbrand. Dat is een herre 524. En Wart van der Ridderdiek gaat ook mee naar de tweede bezichtiging en is ster geworden. En hij is een jonge Alwin 469. And ladies and gentlemen, 3 stallions from group 43 had made their promotion to star and got an invitation for the second viewing. That's numbers 325, Ide van der Riep. Number 327, Isbrand. Number 331, Wart van der Ridderdiek.
we weer door op deze mooie zaterdag 6 december met groep 44. En daar starten we met nummer 332. En het spits wordt afgebeten in deze groep door Wieger van Wetterzicht. Wieger is nummer 332 in uw catalogus. Wieger is geboren februari 2023. En zijn zoon van Herre 524. En zijn moeder is Anna van Wetterzicht. Een stermerrie van Johannes, die afgelopen jaar fokdagkampioen op de Schelling was. Dames en heren op de tribune, mag ik u vragen wat rustiger te zijn? Alsjeblieft, klein beetje stilte graag. Wij vinden dat alle paarden een eerlijke kans moeten krijgen en ook gelijke kans. Dus graag iets meer rust op de tribune. Wieger van Wetterzicht is komt uit Merrielijn 82. Hij heeft een verwantschap van 18,35% en een stokmaat van 1,65 meter. Hij is gefokt door Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen en in eigendom van Willem Lokhorst in Ederveen. Number 332, you see Wieger van Wetterzicht, born in February 2023. He's the son of Herre 524, and his dam is Anna van Wetterzicht, and she's a preliminary crown mare by Johannes 484. And she won de keuring op the island Terschelling in the Netherlands this summer. The grandmother is Wietske van der Loodijk, a star preferred mare by Oelge 267. And then a star mare by Auke 313. Wieger descends from Merlijn 82. He has a kinship of 18.35%. And his height at Widders is 1.65. Wieger is bred by Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen in Vollega. And his owner is Willem Lokhorst in Ederveen.
U ziet in deze groep nummer 333 Jomme B. van Jonkerslaan. Jomme is geboren mei 2023. Hij is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Brecht V. van de Mietwaai. Een kroon dubbel A-merrie van Hette 481. Gevolgd door Carmen V. van de Mietwaai. Zij is een stermerrie van Jerke 434. En ze leverde ook naast Brecht inmiddels een modelmerrie. De derde merrie op de rij is de preferente Gerkje V, een dochter van Oelge 267. Jobbe komt uit de merrielijn 223, heeft een verwantschap van 18,14% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt door de familie Hanegraaf in Jonkerslaan en in eigendom van de familie Hagen-Okkema in Ziegerswoude en Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. U ziet met nummer... You see with number 333, Jomme B. van Jonkerslaan. Jomme B. is born in May 2023, a son of Herre 524. And his dam is Brecht V. van de Mietwaai. She's a crown double A mare by Hette 481. And the next dam in line is a star mare from Jerker 434. Then a preferred mare by Oelge 267. Jomme is from mare line 223. It's born... has a kinship of 18.14% and his height with us is 1.62. Bred by the Hanegraaf family in Jonkerslaan and his owner is Hagen-Okkema family in Ziegerswoude and Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. Nummer 334 is afwezig. Dus wij gaan door met nummer 335 en dat is Ipe van het Oost. Ipe is geboren in maart 2023. Hij is een zoon van Martsen 521 en zijn moeder is Deborah van de Spoorborren, een stermerrie van Reinder 452. Zijn grootmoeder, sterpreferente dochter van Thieme 398. Gevolgd door een stermerrie van Tjomme 329. Ipe komt uit de merrielijn 1. Hij heeft een verwantschap van 17,02% en een stokmaat van 1,66 meter. Ipe is gefokt door de familie Hoekstra uit Buitenpost en in eigendom van de familie Hagen-Okkema in Ziegerswoude.
Win number 335, you see Ipe van het Oost. Ipe is born in March 2023, a son of Martsen 521. And this dam is Deborah van de Spoorborn. She is a star mare by Reinde 452. The grandmother is a star preferent daughter of Team 398. And then a star mare by Chomme 329. Ipe is from mare line 1. And his kinship is 17.02%. Height at width is 1.66. The breeder of Ipe is de Hoekstra family in Buitenpost. En de owners is familie Age Okkema Ziegerswoude. U ziet in de baan nummer 336. En dat is Xavi van de Hiltjesmoos Warden. Xavi is geboren in mei 2023. Een zoon van Martsen 521. En zijn moeder is Jeldau van der Homar. Een sterdubbel A-merrie van Robert 498. Grootmoeder Jeldau van de Homar. Zij is een dochter van Tjalle 454. En de derde merrie in de rij is Jeldau van de Homar, ster preferent prestatie en een dochter van Nikle 309. Xavi komt uit merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van 17,46%. En de stokmaat is 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Talma uit Twijzelerheide. With number 336, you see Xavi van de Hiltjesmoos Warden, born in May 2023, sired by Martsen 521, and his dam is Jeldau van der Homar, star AA mare by Romert 498. The second mare in line is a daughter by Tjalle 454. Followed by a star preferent prestatie mare by Nikle 309. Xavi is from mare line 28 and his kinship is 17.46%. Height at width is 1.66. Xavi is born, bred and owned by the Talma family in Twijzelerheide.
Met nummer 337 wordt gepresenteerd Ise van de Drijensprong. Ise is geboren juni 2023, een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Zara van Visser, ster-A-merrie van Gerben 479. Zijn grootmoeder is kroonjuweel Femke OO, kroonpreferent prestatie A van Feitse 293. En deze Femke leverde inmiddels 1 model en 2 kroonmerries. De derde merrie in de lijn van Ise is Jeltje. Zij is modelpreferent prestatie, dochter van Naan 264. Ise komt uit merrielijn 128, heeft een verwantschap van 17,8% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Morren in Oldebroek. Met number 337, you see Ise van de Drijensprong. Ise is born in June 2023. It's sired by Faust 523. And his name is Zara van Visser. She's a star AA mare by Gerben 479. Femke OO is a grandmother and she's a crown preferent prestatie AA mare. She's also a crown jewel sired by Feitse 293. Femke OO already delivered 1 model and 2 crown offspring. The third dam in line is Jelsje. She's a model preferent prestatie by Naan 264. So Ise is from mare line 128, has a kinship of 17.8%. His height at the width is 1.63. Ise is bred and the owner is the Morren family in Oldebroek. Hengst nummer 338 komt de kooi binnen. En dat is Wurg Boonstra van Ravels. En Wurg is de laatste hengst die in de kooi komt in dit ochtendprogramma. En dat betekent dat we ook de laatste van deze groep hebben. Wurg is geboren in juli 2023. Hij is een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Harmet W., een sterpreferente dochter van Sapen 381. Gevolgd door model Mary SW, dochter van Heerke 254. En dan volgt een sterpreferente dochter van Lammert 260. Wurg die komt uit de merrielijn 25. Verwantschap van 17,94%.
En hij heeft een stokmaat van 1,62 meter. Wurg is gefokt en in eigendom van Jenny Boonstra in Drachten. Number 338 is the last stallion of this group and the last stallion in this morning program here in the cage. Name is Wurg Boonstra van Ravels, born in July 2023, sired by Hilbrand 525. And this dam is Harbet W, a star preferred mare by Sape 381. His grandmother is a model mare from Herke 254. And then a star preferred mare by Lammert 260. Wurg is from mareline 25. He has a kinship of 17.94%. His height at Willis is 1.62. And his breeder owner is Jenny Boonstra in Drachten. Dankjewel voor de presentatie van Wurg. En daarmee zijn we toegekomen aan de volgende uitslagronde. Dat betekent dat de hengsten even een rondje rond de kooi draaien. En dan weer binnenkomen. En dat is groep 44. En we gaan horen wat de jury daar voor uitslag in gedachten heeft. And with the presentation of number 338, it's the last stallion in group 44, so we're going to the results.
En de uitslag van groep 44 is in de maak. Juryvoorzitter Corrie Terpstra gaat de microfoon en wij zijn een en al oor. ...332 wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...333, hengst met heel veel rasuitstraling, edel in het hoofd, mooi in het front. Hengst is evenredig gebouwd met voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is erg kort, gehaast en mist toch de tact. In draf zien we een draf die voldoende ruimte heeft, ook voldoende kracht in het achterbeen. Hengst heeft ook een voldoende ruime sprong in de galop. Hengst wordt vandaag geen stert verklaard en gaat niet door naar de tweede bezichtiging. ...335, een voldoende langgelijnde hengst die iets edeler in zijn rasuitstraling mag zijn. Ook een hengst met een voldoende lange hals die iets horizontaal geplaatst is. Is voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, iets kort gekoten in het voorbeen. Hengst met hele royale hoeven. In de stap laat hij voldoende ruimte zien, is iets toontredend in de bewegingsafloop. In de draf blijft deze hengst erg neerwaarts, zou iets meer tot dragen mogen komen. Hengst heeft wel een handige galop, maar houdt daarbij nog iets de rug vast. Hengst wordt geen ster en niet doorverwezen. ...336, een hengst die ook iets rijker in de rasuitstraling mag zijn, iets edeler in het hoofd mag zijn, voldoende lange hals. Hengst zou in de bovenlijn geslotener mogen zijn, ook iets hellend in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap laat hij een voldoende ruimte zien, ook voldoende actieve stap. In draf mist deze hengst de kracht in het achterbeen. Zou ook iets ruimer mogen draven. De galop heeft hij voldoende sprong, maar blijft daarin iets neerwaarts. Houdt het kruis ook iets hoog in de galop. Deze hengst wordt vandaag geen ster en niet doorverwezen. ...337, een hengst met voldoende jeugdopdruk. Zou iets rijker in het front mogen zijn, ook iets langer in de hals. Hengst heeft wel voldoende lengte in het voorbeen, is ook correct in de bovenlijn. Beschikt over fijn en hard beenwerk, mag iets royaler in de hoeven zijn. In stap mist de hengst iets de tact, zou iets ruimer ook mogen doorstappen. In draf zien we wel voldoende ruimte, maar mist daarin iets de kracht en gedragenheid. De galop is met voldoende ruime sprong, maar heeft een niet zo hoog tempo nodig. Zou ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Hengst wordt niet ster verklaard en ook niet doorverwezen. ...338 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. En dat betekent dat de eerste en de laatste uit groep 44 promotie maken naar ster. En we weer terug gaan zien bij de tweede bezichtiging in Leeuwarden. Hopelijk. Dat zijn nummers 332 en 338. Wieger van Wetterzicht, jonge herre 524 en Wurg Boonstra van Ravels. En hij is een zoon van Hilbrand 525. En dat betekent 10 sterrenhengsten erbij en 10 uitnodigingen voor de tweede bezichtiging van deze ochtend.
And the results of Group 44, 2 stallions make a promotion to star and they get an invitation for the second viewing. That's number 332 and 338. We're going for a lunch break. We will be back at 1 o'clock. 1 o'clock this afternoon after the lunch. So see you later.
Goedemiddag dames en heren en welkom bij het tweede deel van onze eerste bezichtiging op vrijdag 6 december. Nou, het was even zoeken welke hengst, maar we weten het nu. 342 staat op het straatje. En dat is Wouke van de Gekahoeve. Wouke is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Aukje H.M. van de Gekahoeve, een stermerrie van Johannes 484. Wouke is uit merrielijn 14, heeft een verwantschap van 18,39% en hij heeft een stokmaat van 1,61 meter. Wouke's fokker-eigenaar is de Gekahoeve in Nijkerk. With number 342, we start this program in the midday on this Friday. 342 is Wouke van de Gekahoeve, born in February 2023, a son of Herre 524. En his dam is Aukje H.M. van de Gekahoeve and she's a star mare by Johannes. Wouke is from mareline 14. Kinship is 18.39% and his height width is 1.61. The breeder and owner of Wouke is de Gekahoeve in Nijkerk. En dan vervolgen we met 339, Volmer Dosiet. Volmer is geboren in april 2022. Dus een jaartje ouder dan de meeste hengsten vandaag. Een zoon van IJzer 489 en de moeder is Heike Damben. En zij is een stamboekmerrie van Jasper 366. Volmer komt uit merrielijn 49. Heeft een verwantschap van 17,98%. En een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Marta Kirschke in Mountaban. With number 339, you see Volmer Dosiet, born in April 2022, so he's a year older than most stallions we see today. Sire is IJzer 489 and his dam is Heike Dambene. She is by Jasper 366. Volmer is from mareline 49. He has a kinship of 17.98%. Volmer is height at width is 1.61 and his breeder owner is Marta Kirschke in Mountaban.
U ziet op het straatje nummer 341 Ide van der Hameren. Ide is geboren januari 2023. Zijn vader is Hilbrand 525 en zijn moeder Minke van der Hameren. En Minke is sterpreferent, dochter van Lodewijk 431. Ide komt uit de Merrielijn 219. Hij heeft een verwantschap van 18,21% en is gefokt in eigendom van de familie Ozinga Timmermans in Vrouwenparochie. With number 341, you see Ide van Hameren, born in January 2023. Ide is a son of Hilbrand 525, and his dam is Minke van Hameren. She is a star preferent mare from Lodewijk 431. Ide descends from mare line 219, is a kinship of 18.21%, and his height at Widders is 1.64. Ide is bred and owned by the Ozinga Timmermans family in Vrouwenparochie.
En we zitten in de baan met nummer 340, Jelle van der Meijkade. Jelle is geboren op 1 januari 2023. Een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Sylvie van der Meijkade, stermerrie van Tjalle 454. Jelle komt uit de merrielijn 61, heeft een verwantschap van 18,92% en een stokmaat van 1,62 meter. Jelle is gefokt en in eigendom van Willem Lokhorst in Ederveen. With number 340, Jelle van der Meijkade. Jelle is born in the 1st of January in 2023. He's a son of Gosse 526 and his dam is Sylvie van der Meijkade and she's a star mare by Tjalle 454. Jelle descends from mare line 61. His kinship is 18.92% and his height at width is 1.62. Jelle descends from mare line 61 and his breeder owner is Willem Lokhorst in Ederveen. Op het straatje nummer 343, Wilbert. Wilbert is geboren in maart 2023. Zijn vader is Hilbrand 525 en zijn moeder Franneke Nanneke P. Model AA-merrie van Hessel 480. Wilbert komt uit de merrielijn 219. Heeft een verwantschap van 18,46% en een stokmaat van 1,65 meter. Hij is gefokt door Jan Peters uit Hogeloon in eigendom van de familie Van Manen in Kesteren. With number 343, you see Wilbert, born in March 2023. Wilbert is a son of Hilbrand 525 and his mother is Franneke Nanneke P. and she's a model AA mare by Hessel 480. Wilbert is from mare line 219. His kinship is 18.46% and his height at width is 1.65. Wilbert's breeder is Jan Peters uit Hogeloon and his owner is the family Van Manen in Kesteren.
Op het straatje ziet u nummer 344, Wiebe M., geboren in april 2023. En de vader van Wiebe is Faust 523. De moeder van Wiebe is Sibylla van de Olde Mettemote, een sterpreferente merrie van Maurus 441. Wiebe komt uit de merrielijn 161. Hij heeft een verwantschap van 17,92% en stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt door J.W. Marsman uit Marle en de eigenaren zijn handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen. Number 344, Wiebe M. Wiebe is born in April 2023. He's a son of Faust 523. And his dam is Sibylla van de Olde Mettemote, and she's a star preferred mare by Maurus 441. Wiebe is from mareline 161, and he has a kinship of 17.92%. His height at Willis is 1.63. The breeder of Wiebe is the family Marsman in Marle, and the owners are handels- en exportstal Heuker Zevenhuizen. Met 345 Jonte van Koedenhof. Jonte is geboren in mei 2023. Een zoon van Johannes 484. En zijn moeder is Rieke van Koedenhof. En zij is de stermerrie van Maurits 437. Jonte komt uit de merrielijn 36. En heeft een verwantschap van 18,35% en een stokmaat van 1,62 meter. Jonte is gefokt door M. Bongarts uit Sonsbeek en in eigendom van de familie Eppinga uit Oudemeerde. With number 345, you see Jonte van Koedenhof. Jonte is born in May 2023. Sired by Johannes 484 and his mother is Rieke van Koedenhof. Star mare by Maurits 437. Jonte descends from mareline 36. His kinship is 18.35% and his height at width is 1.62. The breeder of Jonte is M. Bongarts in Sonsbeek and the owner is the Eppinga family in Oudemeerde.
U ziet nummer 346 op het straatje, Winner uit de Grachten. Winner is geboren in februari 2023. Een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Jara uit de Grachten, stermerrie van Alwin 469. Winner komt uit de Merrielijn 2, heeft een verwantschap van 18,86% en hij heeft een hoogtemaat van 1,69 meter. Winner is gefokt door Michel Schothorst uit Soest en in eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. You see number 346, Winner uit de Grachten, born in February 2023. The winner is a son of Gosse 526. The dam of Winner is Jara uit de Grachten, and she's a star mare by Alwin 469. So Winner is from Mareline 2. He has a kinship of 18.86%. His height at Widders is 1.69. And his breeder is Michel Schothorst. And the owner Jelle Kleinstra in Groningen. En nummer 347. En die komt ook van de fokstal uit de Grachten. En dat is Wiep uit de Grachten. Geboren januari 2023. Een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Janneke uit de Grachten. En zij is een ster A-merrie van Tiemen 503. Wiep komt van Merrielijn 2. Heeft een verwantschap van 18,9% en een stokmaat van 1,61 meter. De fokker van Wiep is Michel Schothorst uit Soest en eigenaar Jelle Kleinstra uit Groningen.
Op het straatje ziet u nummer 349, Wopke van der Breesteeg. Geboren in februari 2023. Een zoon van Hilbrand 525. De moeder van de Wopke is Mare van het Jachthoes. En dat is een ster A-merrie van Andries 415. Wopke komt uit de merrielijn 163. Heeft een verwantschap van 18,29% en een hoogtemaat van 1,66 meter. Wopke is gefokt en in eigendom van R. van Wordragen in Amerzoden. Win number 349. You see Wopke van der Breesteeg. Wopke is born February 2023 and a son of Hilbrand 525. His dam is Mare van het Jachthoes and she's a star A-mare by Andries 415. Wopke is from Mareline 163. He has a kinship of 18.29% and his height at Widders is 1.66. Wopke's breeder owner is R. van Wordragen in Amerzoden. U ziet op het straatje nummer 350 Yehudi E.T. van Bommelstein, geboren in maart 2023. Yehudi is een zoon van Herre 524 en zijn moeder is Valentina van de Ridderdijk, model, sport, AAA en een dochter van Alwin 469. Yehudi komt uit de merrielijn 46, heeft een verwantschap van 18,38% en hij heeft een stokmaat van 1,63 meter. Yehudi is gefokt door Jaap van der Meulen in Haskehorne en in eigendom van Handels- en Exportstal Heuker BV in Zevenhuizen. With number 350, you see Yehudi E.T. van Bommelstein, born in March 2023. Hij is a son of Herre 524 and his dam is Valentina van der Ridderdijk and she's a model sport AAA mare by Alwin 469. Yehudi is from Mareline 46. He has a kinship of 18.38% and his height at Widders is 1.63. The breeder of Yehudi is Jaap van der Meulen in Haskehorne and his owner is Handels- en Exportstal Heuker Zevenhuizen.
En u ziet op het straatje nummer 351 Ivo van Zevenhuizen, geboren in april 2023. De vader is Hilbrand 525 en de moeder is Marits LW. Een stermerrie van Beert 411. Ivo komt uit de Merrielijn 1, heeft een verwantschap van 18,72% en een stokmaat van 1,67 meter. Ivo is gefokt door Van de Hoeven uit Bunschoten, Spakenburg. En de eigenaren zijn de familie van Manen uit Ede en de familie van Leeuwen Rox uit Langbroek. And you see number 351, Ivo van Zevenhuizen, born in April 2023. Ivo is son of Hilbrand 525. And his dam is Marits LW, and she is a star mare by Beert 411. Ivo descends from mare line 1. He has a kinship of 18.72%, and his height at width is 1.67. Ivo's breeder is Van de Hoeven, Bunschoten, Spakenburg. En his owner is de Van Manen family en Van Leeuwen Rox family in Langbroek. Inmiddels op het straatje aanbeland nummer 353, Twardi van Kippenburg. Twardi is geboren mei 2022 en zijn vader is Wardi 509 en zijn moeder Hildau van Tekensiel, sterpreferent prestatie kroonjuweel van Onne 376. Twardi komt uit Merriestam 122, heeft een verwantschap van 17,98% en een stokmaat van 1,65 meter. Twardi is gefokt en in eigendom bij de familie Eppinga in Oude Meerdum. With number 353, you see Twardi van Kippenburg. Twardi is born in May 2022, so a year older than most of the stallions you see today. Sired by Wardi 509. And this mother is Hilda van Tekensiel, star preferent prestatiemare, a crown jewel, sired by Onne 376. Twardi is from mare line 122. He has a kinship of 17.98%. His height at width is 1.65. And his breeder owner is Eppinga family in Oude Meerdum.
En u ziet nummer 354 op het straatje. Wessel van het Oostende. Wessel is geboren februari 2023. Hij is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Dotterblom van het Oostende. Stermerrie van Uldrik 457. Wessel komt uit de merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 18,25% en een stokmaat van 1,61 meter. Wessel is gefokt door de familie Brinks uit Wapsterveen en in eigendom van Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen. With number 354, you see Wessel van het Oostende. Wessel is born in February 2023. Is sired by Gosse 492. His dam is Dotterblom van het Oostende. And she's a star mare by Uldrik 457. Wessel descends from mareline 25. His kinship is 18.25% and his height at weight is 1.61. Wessel is bred by the Brinks family in Wapsterveen. And his owners are Jelle en Jacqueline Kleinstra, Groningen. We maken even een klein sprongetje. 355 heeft zich afgemeld. En u ziet nu op het straatje 357. En dat is Winston van de Beestmanweg. Winston is geboren maart 2023. Hij is een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Femme van de Beestmanweg. Een stermerrie van Nane 492. Winston komt uit de stam 10. Hij heeft een verwantschap van 18,55% en een hoogtemaat van 1,62 meter. Winston is gefokt door de familie Frenken in Aalten en in eigendom ook van de familie Frenken in Aalten. With number 357, you see Winston van de Beestmanweg. Winston is born in March 2023. Is sired by Hilbrand 525. And his mother is Femme van de Beestmanweg, a star mare by Nane 492. Winston is from mareline 10. Is a kinship of 18.55%. And his height at width is 1.62. Winston is bred and owned by the Frenken family in Aalten.
En na 357 schakelen we even terug weer naar 356. Wouter van de Brink. Wouter is geboren februari 2023. Een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Amalia van den Brink, een stermerrie van Alwin 469. Wouter is afkomstig uit Merrielijn 138. Hij heeft een verwantschap van 18,72% en een hoogtemaat van 1,62 meter. Wouter is gefokt en in eigendom van de familie Notenboom Scholte in Vegelinsoord. U ziet op het straatje 358. De titel is even niet helemaal in beeld voor de mensen op de livestream, maar die komt dadelijk weer terug. Wietse van Vieltzicht. Wietse is geboren in maart 2023. En hij is een zoon van Herre 524. Wietse is... de moeder is Fenna van Vieltzicht.
En Venna is een kroon dubbel A-merrie van Harmen 424. Wietse komt uit de stam 70, heeft een verwantschap van 17,99% en hij heeft een stokmaat van 1,64 meter. Wietse is gefokt en in eigendom bij Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen in Vollega. Here you see on the street number 358, Wietse van Fieldzicht. Wietse is born in March 2023, sired by Herre 524. And his dam is Venna van Fieldzicht and she is a crown double A mare from Harmen 424. So Wietse descends from mare line 70. He has a kinship of 17.99% and his height at Wittes is 1.64. De breeder en owner of Wietse is Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen in Vollega. Met nummer 359 ziet u Ipe van de Marsplits. Ipe is geboren in april 2023. Een zoon van Hilbrand 524. En zijn moeder is Juwiel van Wetterzicht. En zij is een ster dubbel A merrie van Tiemen 503. Ipe komt uit de stam 70. En hij heeft een verwantschap van 18,38%. Zijn hoogtemaat is 1,61 meter. De fokkers van Ipe is de familie Akkerman uit de Oldenborn en Sint-Jacobi-parochie. En de eigenaren de gebroeders van Manen en Arno Thomassen in Lunteren. With number 359, you see Ipe van der Marsplits. Ipe is born in April 2023 and he's a son of Hilbrand 525. The mother of Ipe is Juwiel van Wetterzicht and she's a star double A mare from Tiemen 503. So Ipe is from mare line 70. He has a kinship of 18.38% and his height at Wittes is 1.61. Ipe is bred by the Akkerman family in Oldenborn en in Sint-Jacobi-parochie en is owned by de gebroeders van Manen en Arno Thomassen in Lunteren. Met nummer 360 ziet u op het straatje komen Willo van Stal Vrolijk. Willo is geboren in mei 2023.
Zijn vader is Faust 523 en zijn moeder Akke van het Skaar. En zij is een stermerrie van Alwin 469. Willow is van Merrylijn 102. Hij heeft een verwantschap van 18,54% en een stokmaat van 1,67 meter. Willow is gefokt door Alfonso Vrolijk uit Ommeren en in eigendom van familie Colijn in Wijk en Aalburg en de familie Volmer in Lunteren. With number 360 you see Willow van de stal Vrolijk. Willow is born in May 2023, sired by Faust 523. And his dam is Akke van het Skaar and she's a star mare by Alwin 469. Willow descends from Merlijn 102 and he has a kinship of 18.54%. The height at Withers is 1.67. The breeder of Willow is Alfonso Vrolijk in Ommeren. And the owners are E. Colijn, Wijk en Aalburg and the Volmer family in Lunteren. Op het straatje ziet u met nummer 361 Wubbo Wilora. Geboren februari 2023. Wubbo Wilora is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Janneke van de Hanebos. Een ster sportmerrie van Jurre 495. Wubbo Wilora komt uit de stam 50. Hij heeft een verwantschap van 18,53%. En een schofthoogte van 1,60 meter. Hij is gefokt door W.M. van Eck en mevrouw van Eck Middag uit Vianen. En in eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. With number 361 you see Wubbo Wilora. Born in February 2023. Wubbo is a son of Gosse 526. And his mother is Janneke van de Hanebos, star sportmare by Jurre 495. Wubbo is from Merlijn 50. He has kinship of 18.53% and his height at Withers is 1.60. Wubbo is bred by the Van Eck family in Vianen and his owner is Jelle en Jacqueline Kleinstra Groningen.
En met 262 ziet u op het straatje Sven van de Ulesprong. Sven is geboren april 2023. Zijn vader is Gosse 526. En zijn moeder is Mirjam Kira SR. Een stermerrie van Tjalle 454. Sven is van stam 50. Hij heeft een verwantschap van 18,48% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Kortstoker in de Tienje. With number 362, you see Sven van Ulesprong. Sven has a kinship of 18.48% and he descends from Mareline 50. He's born in April 2023. His height at Widders is 1.65. Sven is a son of Gosse 526 and his name is Mirjam Kira SR and she's a star mare by Tjalle 454. Sven is bred and owned by the Kortstroker family in de Tienje. U ziet Wilbrand HSL op het straatje. Wilbrand is nummer 363. Geboren in maart 2023 is Wilbrand een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Jetske HSL, een stermerrie van Maurits 437. Wilbrand komt uit de Maryline 103. Hij heeft een verwantschap van 18,57% en zijn stokmaat is 1,64 meter. De fokker en eigenaar van Wilbrand is de familie Hardeman Slemmer uit Ederveen. With number 363, you see Wilbrand HSL. Wilbrand is born in March 2023, a son of Hilbrand 525. And his name is Jetske HSL and she's a star mare by Maurits 437. Wilbrand is from Mareline 103. He has a kinship of 18.57% and his height at Widders is 1.64.
Wilbrand is bred and owned by the Hardeman Slammer family in Ederveen. Met nummer 364 ziet u op het straatje Wobbe T. van Sessing. Geboren maart 2023. Wobbe T. is een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Jinne T. van Sessing. Kroon AAA-merrie van Tiede 501. Wobbe T. is uit merriestam 44. Verwantschap van 18,45% en een stokmaat van 1,68 meter. Wobbe T. is gefokt en in eigendom van de familie Tank in Vragender. With number 364, you see Wobbe T. van Sessing, born in March 2023, the son of Faust 523. And the mother of Wobbe T. is Jinne T. van Sessing, and she's a Crown AAA mare by Tiede 501. So Wobbe is from mare line 44. He has a kinship of 18.45%, and his height at Widders is 1.68. Wobbe is bred and owned by the Tank family in Vragender. Voor ons neergelegd.
Met nummer 365 ziet u op het straatje IPP van het Raceland. IPP is geboren in mei 2023. Een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Geertje van Veeldzicht, een stermerrie van Norbert 444. Zo IP komt uit de merrielijn 70. Hij heeft een verwantschap van 18,27%. En hij heeft een stokmaat van 1,69 meter. Hippie is gefokt en in eigendom van de familie Schreur in Eijhorst. With number 365, you see IPP van Raceland. IPP is born in May 2023. Sired by Herre 524, and his dam is Geertje van Veeldzicht, a star mare by Norbert 444. IPP descends from mareline 70. He has a kinship of 18.27%. His height at Widders is 1.69. And IPP is born and bred by the Schreur family in Eijhorst. En u ziet de laatste hengst van deze groepen op het straatje lopen. En dat is nummer 366. En dat is Zidane van Skiedam. Zidane is geboren in mei 2023. Is een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Lieve Guusje, een ster AA-merrie van Pier 448. Zidane komt uit de merrielijn 1. Hij heeft een verwantschap van 17,95%. En een schofthoogte van 1,68 meter. De fokker, eigenaar van Zidane, is de familie Van Doren in Schiedam. And here you see the last stallion of today on the street. And that's number 366, Zidane van Schiedam. Zidane is born in May 2023, sired by Faust 523. And his dam is Lieve Guusje Star AA mare by Pier 448. So Zidane descends from mareline 1. He has a kinship of 17.95%. And height at Widders is 1.68. Zidane, breeder and owner, is the Van Doorn family in Schiedam.
En met deze hengsten hebben we de laatste gezien op het straatje, dames en heren. Wij gaan even een klein kwartiertje pauzeren. En dan gaan we daarna door in de kooi met deze hengsten. Wij zien u straks graag weer terug. With this last stallion we have a short coffee break. And in 15 minutes we'll continue the presentation in the cage for the young stallions. So see you in 15 minutes.
Lieve mensen, daar zijn we weer voor de laatste rondes in de kooi van de jonge hengsten. Wij beginnen zo dadelijk met nummer 339. En dat betekent dat we nog 4 groepen gaan zien in de kooi. Met natuurlijk de uitslagen. En inmiddels zitten we in aantal op 131 sterhengsten en hengsten die doorgaan naar de tweede bezichtiging. En u ziet inmiddels de eerste hengst binnenkomen. Dat is met nummer 339, Volmer Dosiet. Volmer is geboren april 2022. Dus hij is inmiddels al 3,5 jaar. Een zoon van IJze 489. En de moeder van Volmer is Heike Dambene. Zij is een dochter van Jasper 366. En dan volgt een kroonsport dubbel A-merrie van Norbert 444. En dan een ster A-dochter van Karel 370. En dat betekent dat Volmer uit merriestam 49 komt. Hij heeft een verwantschap van 17,98% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Marta Kirschke in Montalban. Ladies and gentlemen, the last groups for this day and for this first viewing week. And we start with number 339, Volmer Dosiet. Volmer is born in April 2022, sired by IJze 489, and the dam is Heike Dambene. She is a daughter by Jasper 366. And then the next dam is a Crown Sport double A mare by Norbert 444. And then a Star A mare by Karel 370. Volmer is from mareline 59. His kinship of 17.98% and his height with us is 1.61.
U ziet nummer 340 in de kooi en dat is Jelle van de Meikade. Jelle is geboren januari 2023 op nieuwjaarsdag om precies te zijn. Hij is een zoon van Gosse 526 en zijn moeder is Sylvie van de Meikade, een stermerrie van Tjalle 454. En dan volgt Tjanneke L. Zij is een sterpreferente merrie van Volkert 353. Janneke J. een stermerrie van Tjomme 329. En naast Jelle heeft hij inmiddels ook een Lot van de Meikade. Zij is een kroon AA halfzuster van deze hengst. Jelle komt uit merrielijn 61. Heeft een verwantschap van 18,92% en een stokmaat van 1,62 meter. Jelle is gefokt en in eigendom bij Willem Lokhorst in Ederveen. With number 340 you see Jelle van de Meikade. Jelle is born on New Year's Day in 2023, a son of Gosse 526. And his dam is Sylvie van de Meikade. She's a star mare by Tjalle 454. Grandmother is a star preferent mare by Volker 353, followed by a star mare of Tjomme 329. So Jelle is from mare line 61. He has a kinship of 18.92%. His height at Widdes is 1.62. Jelle is bred and owned by Willem Lokhorst in Ederveen. En u ziet in de baan nummer 341. En dat is Ide van de Hameren. Ide is geboren op 31 januari 2023. Hij is een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Minke van de Hameren, een sterpreferente dochter van Lodewijk 431. En Minke is preferent geworden op haar eerste 4 nakomelingen. En haar moeder is Geertje van de Hameren, een stermerrie van Jasper 366. Gevolgd door de sterpreferente Hinke van de Hameren van Leffert 306. Ieder komt uit de merriestam 219. Heeft een verwantschap van 18,21% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Ozinga Timmermans in Vrouwenparochie. With number 341, you see Ide van de Hameren. Ide is born in 31st of January in 2023. Sired by Hilbrand 525. And his dam is Minke van de Hameren. She's a star preferred mare by Lodewijk 431. And Minke has become preference on her first 4 offspring.
The second dam in line is a star mare by Jasper, followed by a star preferred mare by Leffert 306. So Edis from mare line 219. He has a kinship of 18.21%. His height at Willis is 1.64 and his breeder owner is de Ozinga Timmermans family in Vrouwenparochie. U ziet in de baan de hengst met nummer 342, Wouke van de Gekahoeve. Wouke is een zoon van Herre 524 en zijn moeder is Aukje HM van de Gekahoeve, stermerrie van Johannes 484. Grootmoeder, stermerrie van Andries 415, dan gevolgd door een sterpreferente dochter van Nammen 308. En dan komen we op Fabiola, de hengstemoeder met een sterpreferente prestatiepredicaat. Wouke die komt uit Merriestam 14, heeft een verwantschap van 18,39% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij de Gekahoeve in Nijkerk. With number 342 you see Wouke van de Gekahoeve. And Wouke is born in February 2023, sired by Herre 524, and this dam is a star mare by Johannes 484. And also the grandmother is a star mare from Andries 415, and the next mare in line is a star preferred mare of Nammen 308. Wouke is from mare line 14. He has a kinship of 18.39%. And his height at the Willis is 1.61. The breeder owner of Wouke is de Gekahoeve in Nijkerk.
En de volgende hengst is inmiddels in de baan en dat is met nummer 343, Wilbert. Wilbert is geboren in maart 2023. Hij is een zoon van Hilbrand 52V. En zijn moeder is model AA Merrie Franneke Nanneke P. van Hessel 480. En Franneke Nanneke kreeg haar AA-predicaat met 81 punten. De volgende merrie is ook een modelmerrie, een modelsportpreferente AA Merrie Nanneke P. van Onne 376. Gevolgd door Antje P. sterpreferente prestatie kroonjuweel van Beert 411. Wilbert komt dus uit de merrielijn 219. Hij heeft een verwantschap van 18,46%. Een stokmaat van 1,65 meter. Gefokt door Jan Peters uit Hogeloon. En in eigendom van de familie Van Manen in Kesteren. With number 343, you see Wilbert, born in March 2023. A son of Hilbrand 525. And this dam is Franneke Nanneke P. She is a model AA mare by Hessel 480. The second mare in the line is Nanneke P. And she's also a model sport preference AA mare by Onne 376. And the third dam in line is a star preference prestatie mare by Beert 411. Wilbert is from mareline 219. He has a kinship of 18.46%. His height at Willis is 1.65. And his breeder is Jan Peters in Hogeloon. And the owner of Wilbert is de familie Van Manen in Kesteren. U ziet met de 344 Wiebe M binnenstappen in de kooi. Wiebe is geboren in april 2023. Hij is een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Sebila van de Olde Mettemoorten. Sebila is een sterpreferente dochter van Maurus 441. En ze is een halfzuster van de stamboekhengst Gerben 479. Ze komen uit de Van der Olde Mettemoorten fokkerij. Dat betekent een sterpreferente A-merrie als grootmoeder en een sterpreferente prestatiemerrie nog een generatie verder. Dochter van Riepke 321. Wiebe is afkomstig uit merrielijn 161. Hij heeft een verwantschap van 17,92% en een schofthoogte van 1,63 meter.
Wiebe is gefokt bij de familie Marsman in Marle en eigendom van handels- en exportstal Heuker BV in Zevenhuizen. With number 344 you see Wiebe M. Wiebe is born April 2023 and he is a son of Faust 523 and his mare line is from the older Metamorte, very famous and good breeding mare line. His dam is Sabila van de Olde Metamorte, a star preferred mare by Maurus 441. And the second mare is Saya van de Olde Metamorte, star preferred A mare by Sape 381. Saya is a crown jewel and also the third dam in line Wopke van het Geerland, star preferred Prestatie is also a crown jewel and she is sired by Riepke 321. It means that Wiebe is from mare line 161. He has a kinship of 17.92% and his height at withers is 1.63. Wiebe is bred by the Marsman family in Marle and in ownership of handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen. U ziet in de kooi nummer 345 en dat betekent dat het alweer de laatste hengst is uit deze groep. En de 345 is Jonte van Koedenhoof. Jonte is geboren in mei 2023, een zoon van Johannes 484. En zijn moeder is Rieke van Koedenhoof en zij is een stermerrie van Maurits 437. De volgende merrie in deze lijn is een stermerrie van onder 376. En dan volgt een sterpreferente dochter van Nammen 308. Jonte komt uit de merrielijn 36. Hij heeft een verwantschap van 18,35% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt door M. Bongarts in Sonsbeek en een eigendom van de familie Eppinga in Oudemeerdum. You see number 345 and he is the last stallion in this group. Born in May 2023, is sired by Johannes 484 and his dam is Rieke from Koenenhof, a star mare by Maurits 437. And the next mares in this line are Star by Onne 376, Star Preferent by Nammen 308. So Jonte is from mare line 36, has a kinship of 18.35%. His height at withers is 1.62. His breeder is M. Mungarts in Sonsbeek and his owner the Eppinga family in Oudemeerdum.
Nou, dan gaan we, dames en heren, met de hengsten uit groep 45. En ze mogen allemaal binnenkomen om de uitslag te horen van de hengstkeuringscommissie. En onder dankzegging natuurlijk van iedereen die vandaag meegewerkt heeft alweer. U ziet ons relatief nieuwe kooiteam, wat de hele week al in de kooi gestaan heeft. Sale Visser, Martinus Hoekstra, Ria Hettinga, Stefanie Berens. En ze staan onder leiding van Wim Kazimier. En natuurlijk achter de schermen hebben we ook, u ziet ze niet, maar ze zijn er wel, Obermaus en Doede de Jong, die het meten en het chippen voor je rekening hebben genomen. En de HKC heeft vanzelfsprekend van juryleden steun gehad. Annemieke Elzinga en Manuel Gastling hebben vandaag met het lineair scoren geassisteerd. En zo zijn we van het lineair scoren naar het straatje en naar de kooi. En dan komen we nu heel dicht bij een ontknoping van deze groep. Ook te noemen natuurlijk onze ringmeesters Rijn Hettinga, Johan Hielkema vandaag. En zij krijgen assistentie van aspirant Charlotte Lakenveld. Onze HKC bestaande uit Ellen van Gastel, Popke van der Meulen en de voorzitter Corrie Terpstra van der Meer. Zij laten de hengsten toch nog even een rondje lopen. En dan wordt het laatste oordeel geveld. Worden ze ster? Worden ze niet ster? Gaan ze naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden? Of toch niet? Er zijn 4 mogelijke resultaten in uitkomst. En paard nummer 1 zal zich zo netjes presenteren. En wij geven het woord aan Corrie Terpstra voor de resultaten van deze groep. Ja, dankjewel. We beginnen met nummer 339. Een hengst die iets langgeleinder mag zijn, ook iets opwaartser in de bouw mag zijn. Wel veel front heeft met iets onderhals. Zou in de bovenlijn iets geslotener mogen zijn. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. Is ook iets sabelbeniger gesteld in het achterbeen. Hengst laat een ruime en actieve stap zien die iets toontredend is in de bewegingsafloop voor. In draf zien we een draf die iets de kracht vanuit de achterhand mist. Ook iets neerwaarts in de lichaamshouding blijft. De galop is met voldoende sprong. Deze hengst wordt vandaag geen ster en niet doorverwezen. Nummer 340, ster en doorverwijzing naar de tweede bezichtiging. ...341, ster en door naar de tweede bezichtiging. ...342, een hele rassige, evenredige gebouwde hengst met een lange hals, een lichte hoofd-halsaansluiting. Is correct in de bovenlijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Een hengst die in stappen iets kort is, ook zo nu en dan de tak mist, is correct in het voorbeen. En de draf zien we draf met een goed achterbeengebruik. Blijft daarbij iets strak in de bovenlijn, zou het voorbeen iets ruimer mogen uitleggen. Galop is met voldoende sprong, iets meer lichaamsgebruik. Geen ster en niet door. ...343 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...344, een voldoende jeugdige hengst met
met een goede rasuitstraling, heeft veel front. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een iets korte stap die voldoende actief is. Is iets Frans in de bewegingsafloop in het voorbeen. In de draf zien we een draf die met een iets hoger ritme gedraafd wordt, wel voldoende ruimte heeft. Zou iets meer oprichting in de draf mogen laten zien. In de galop zien we een voldoende ruime sprong, maar zou iets meer ruggebruik mogen laten zien. Hengst wordt geen ster en niet doorverwezen. (345) wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. Dit is de uitslag van groep 45, dames en heren. 4 hengsten ster en 4 hebben een uitnodiging ontvangen voor de tweede bezichtiging. 340 Jelle van de Meijkade. 341 Ide van de Hameren. 343 Wilberts. En 345 Jonte van Koenenhoof. Dus we kunnen er weer 4 bij tekenen voor Leeuwarden volgend jaar in januari. And the results of this group is 4 stallions make promotion to star, and all 4 of them are invited for the second viewing in January in the Stallion Show. The numbers 340, 341, 343 and 345. En dan gaan we door met groep 46. En bij groep 46 beginnen we ook nog een keer met nummer 346. En dat is Winder uit de Grachten. Winder is geboren in februari 2023. Hij is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Jara uit de Grachten. Een stermerrie van Alwin 469. Zijn grootmoeder een kroon sportpreferente merrie van Standard 447. En dan volgt de sterpreferente prestatiemerrie Nista van Sineda van Beert 411. Dus de winnaar komt uit merrielijn 2. Heeft een verwantschap van 18,86% en een stokmaat van 1,69 meter. Hij is gefokt door Michel Schorthorst. En zijn eigenaar is Jelle Kleinstra in Groningen. Number 346, Winner uit de Grachten, born in February 2023. And Winner is a son of Gosse 526. The dam is a star mare Jaren uit de Grachten, daughter of Alwin 469. Crown Sport Preferent mare Isis is the grandmother. She's from Standard 447. Nista van Sineda, de star preferent prestatiemare bij Beert 411. Winner is from Mareline 2.
He has a kinship of 18.86%. And his height at Widders is 1.69. Winner is bred by Michel Schothorst in Soest. En his owner is Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen. En u ziet nummer 347. En ook dat is een hengst van fokbedrijf Utergachten. Ze komen mooi achter elkaar aan. Wiep Utergachten is geboren op 25 januari 2023. Wiep is zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Janneke Utergachten, ster Amerie van Tiemen 503. En zo is hij een generatie alweer verder dan de vorige Utergachten hengst die u zag. De grootmoeder is Jara Utergachten, stermerrie van Alwin 469. En dan volgt een kroonsportpreferente dochter van Standard 447. Wiep is van Maryline 2 natuurlijk en ook verwantschap van 18,9%. Zijn stokmaat is ongeveer 1,61 meter. En hij is gefokt door Michel Schothorst in Soest. En de eigenaar is Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen. Now we have two stallions from the breeding farm Utergachten. Wiep Utergachten is born in January 2023. Is sired by Gosse 526 and his dam is Janneke Utergachten. She's a star A mare by Tiemen 503. And the second mare is Jara Utergachten, a steer mare by Albin 469, followed by a Crown Sport Preference mare by Standard 447. So Wiep is from Mareline 2. He has a kinship of 18.9% and his height at Widders is 1.61. Wiep is bred by Michel Schothorst in Soest and his owners are Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen.
En de hengst met 348 is afgemeld door zijn eigenaar. Dat betekent dat we meteen doorstromen naar 349. En dat is Wopke van de Breesteeg. Wopke is geboren februari 2023. En hij is een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Mare van het Jachthoes. En zij is een ster-A-merrie van Andries 415. Gevolgd door een stermerrie van Ulke 338. En dan komt Mijntje van Schuilenburg, een stermerrie van Obe 314. Wopke komt dus uit stam 163. Hij heeft een verwantschap van 18,29% en een stokmaat van 1,66 meter. Wopke is gefokt en in eigendom van R. van Wordragen uit Amerzode. You see number 349, Wopke van de Breesteeg. Wopke is born in February 2023. Is a son of Hilbrand 525. This dam is Mare van het Jachthoes. She's a star A mare by Andries 415, followed by a star mare of Ulke 338. And the third dam in line is a star mare of Obe 314. Wopke is from mare line 163. He has a kinship of 18.29%. His height with us is 1.66. Wopke is bred and owned by R. van Wordragen in Amerzoden. Met 350 ziet u Yehudi E.T. van Bollenstein binnenkomen. Yehudi is geboren in maart 2023 en is een zoon van Herre 524. De moeder van Yehudi is al minstens zo bekende merrie Valentina van Ridderdijk. Model, sport en AAA dankzij 84 punten in haar IBOP. En ze is een dochter van Alwin 469. De grootmoeder is een stermerrie van Fritse 423. En dan volgt een stermerrie van Sape 381. Dus Yehudi komt uit de merrielijn 46. Heeft een verwantschap van 18,38% en een hoogtemaat van 1,63 meter. Hij is gefokt door Jaap van der Meulen uit Haskehorne
en in eigendom van handels- en exportstaal Heuker in Zevenhuizen. You see number 350. That's Yehudi E.T. van Bommelstein, and he is born in March 2023. Yehudi is a son of Herre 524, and his dam is Valentina van der Ridderdijk, and she's a model sport and AAA mare by Alwin 469. And Valentina earned her AAA predicate thanks to 84 points in her IBOB. The Grand Dam is a star mare by Fritze 423, followed by a star mare by Sape 381. So Yehudi is from mare line 46. He has a kinship of 18.38%. Height at Widders is 1.63. His breeder is Jaap van der Meulen in Haskerhorne. And the owner of Yehudi is Handels- en Exportstaal Heuker in Zevenhuizen. U ziet binnenkomen nummer 351, Ivo van Zevenhuizen. Geboren april 2023. Ivo is een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Maritz LW, stermerrie van Beert 411. De volgende merrie is een stermerrie van Rindert 406. En dan volgt een sterpreferente merrie van Tjerk 328. Ivo komt daarmee uit merrielijn 1. En dat is eigenlijk de oudste merrielijn van ons stamboek. Hij heeft een verwantschap van 18,72%. En hij heeft een schofthoogte van 1,67 meter. Ivo is gefokt door de familie Van der Hoeven uit Bunschoten-Spakenburg. En in eigendom van de familie Van Manen en Van Leeuwen-Rox uit Ede en Langbroek. You see with number 351, Ivo van Zevenhuizen. Ivo is born in April 2023, a son of Hilbrand 525. And his dam is Maritz LW, starmare by Beert 411. The second mare in the line is a star mare by Rindert 406, followed by a star preferred mare of Tjerk 328. Ivo is from mare line 1, and that's the oldest mare line the Stadbook has. And the kinship is 18.72%. His height at Widders is 1.67. And Ivo is bred by the Van der Hoeven family in Bunschoten-Spakenburg. And its owners are the brothers Van Manen in Ede and the Van Leeuwen-Rox family in Langbroek.
En met nummer 353 komen we alweer bij de laatste hengst van deze groep. En dat is Twardi van Kippenburg. Twardi is geboren in mei 2022. Hij is een zoon van Wardi 509. En zijn moeder is Hildau van Tekensiel, sterpreferente prestatiemerrie van Onne 376. Ze is een kroonjuweel en de moeder van Marcus 491. De grootmoeder van Twardi is de sterpreferente Welmoed. En zij is een dochter van Christ 358. En dan volgt de sterpreferente dochter van Tjimme 275. Twardi komt uit de stam 122. Heeft een verwantschap van 17,98% en een stokmaat van 1,65 meter. Twardi is gefokt en in eigendom bij de familie Eppinga in Oudemeerdum. You see number 353 and he is the last stallion in this group. It's Twardi van Kippenburg. And Twardi is born in May 2022, so he's 3 years old. He's the son of Wardi 509 and his dam is Hildau van Tekensiel. She's a star preferent prestatiemare by Onne 376. Also a crown jewel and the mother of Marcus 491. Twardi's grandmother is a star preferent mare of Christ 358. And then followed by a star preferred mare by Jim 275. So Twardi comes from mare line 122. He has a kinship of 17.98%. Height withers is 1.65. And his breeder owner is the Eppinga family in Oudemeerdum. En met het verlaten van Twardi van de kooi gaat de ingang open en dan gaan wij alle hengsten uit deze groep weer de baan in vragen. En dat zijn de nummers 346 tot en met 353. Oftewel groep 46. En daarvan willen wij heel graag horen wat de jury voor beoordeling geeft. Ster, niet ster, naar Leeuwarden voor de tweede bezichtiging of misschien toch niet. Er zijn 4 smaken om uit te kiezen. En wij gaan straks horen bij elke individuele hengst wat de jury ervan vindt. This is group 46 you see entering the cage. And we are curious what the stallion committee thinks of these young stallions. Are they becoming star? Yes or no? Are they getting an invitation to the stallion show in January? Yes or no? So it means we have 4 different type of results.
Dames en heren, de uitslag van groep 46. Wij laten het woord aan HKC-voorzitter Corrie Terpstra. De uitslag van groep nummer 46, 346, wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...347 wordt ook ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...349 wordt ook ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 350, een voldoende jeugdige hengst met voldoende rasuitstraling die iets lichter in de hoofd-halsaansluiting mag zijn, ook iets langer in de hals mag zijn, heeft een correcte bovenlijn, is iets kort en hellend in het kruis. Het beenwerk is hard en droog. De stap is voldoende ruim en ook voldoende takmatig. Is ook correct in de bewegingsafloop voor. In draf zien we een hengst die iets met een te hoog ritme draaft, ook iets te neerwaarts blijft in de lichaamshouding. De galop is voldoende ruim gesprongen, maar blijft dan ook iets neerwaarts. Deze hengst wordt vandaag geen ster en geen doorverwijzing. ...351, een hengst met een goede rasuitstraling die iets jeugdiger in zijn opdruk mag zijn. Met een goede schouderligging, ook een goede bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Zou in het beenwerk ook iets meer kwaliteit mogen hebben. De stap is voldoende ruim en ook voldoende takmatig. Ook correct in de bewegingsafloop voor. In de draf blijft deze hengst erg neerwaarts, mist daarin de kracht in het achterbeen. Zou ook iets meer regelmaat in de pas mogen laten zien. De galop is voldoende ruim gesprongen, maar zou ook iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. Nummer 353, een hengst die een voldoende rasuitstraling heeft, veel behang, een verticale hals die iets langer mag zijn. Hengst is iets strak in de bovenlijn, heeft fijn en hard beenwerk met iets smalle hoeven. In de stap is hij voldoende ruim. In de draf draaft hij met een iets hoog ritme, zou iets meer oprichting en iets meer gedragenheid mogen laten zien vanuit het achterbeen. De galop is met voldoende ruime sprong gesprongen. Voor deze hengst geen ster en geen doorverwijzing. En de uitslag van groep 46. 3 hengsten ster en 3 hengsten die doorgaan naar de tweede bezichtiging. En nummer 346, winner Utergrachten. Nummer 347, Wiep Utergrachten. Bij de nakomelingen van Gosse 526. En Wopke van de Breesteeg 349 en is een zoon van Hilbrand 525. Dus dat betekent 3 extra om rekening mee te houden in Leeuwarden. The results of group 46. 3 young stallions make a promotion to star and get an invitation for the second viewing. And that's number 346. Winner Utergrachten, 347 Wiep Utergrachten en 349 Wopke van de Breesteeg. 3 more star stallions and 3 more invitations
to the second viewing. And then we continue our program with group 47. In the case group 47, and they start with number 354. U ziet in de kooi nummer 354 Wessel van het Oostende. Wessel is geboren februari 2023. Hij is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Dotterblom van het Oostende, een stermerrie van Uldrik 457. En Dotterbloms moeder is kroonjuweel Finnenblom van het Oostende. Zij is sterpreferent prestatie. Een dochter van Olaf 315. En de derde merrie in de lijn is Hilde. Zij is preferente merrie van Oege 267. Wessel komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,25% en een hoogtemaat van 1,61 meter. Wessel is gefokt door de familie Brinks uit Wapseveen en een eigendom van Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen. With number 354, you see Wessel van het Oostende, born in February 2023, sired by Gosse 526. En his name is Dotterblom van het Oostende. En Dotterblom is a star mare by Uldrik 456. And she also has two half sisters who became model already. The grandmother is Finnenblom van het Oostende. She is a star preferent prestatiemare, a crown jewel by Olaf 315. And then the next mare is a preferent mare by Uge 267. So Wessel is from mare line 25. He has a kinship of 18.25%. And his height at width is 1.61. The breeder is the Brinks family in Wapseveen. And the owner of Wessel is Jelle en Jacqueline Kleinstra.
Wij vervolgen het programma met nummer 356. En dat is Wouter van de Brink. Wouter is geboren februari 2023. En hij is een zoon van Gosse 526. Zijn moeder is Amalia van de Brink. Zij is een stermerrie van Alwin 469. En dan volgt Baike van de Brink, schootmoeder, sterpreferente triple A. Dankzij een IBOP van 82,5 punten. En zij is een dochter van Heinze 354. De derde merrie in deze lijn is Itske van de Brink. Zij is een stermerrie van Heerke 254. Dus Wouter komt uit de merrielijn 138. Hij heeft een verwantschap van 18,72% en een schofthoogte van 1,62 meter. Wouter is gefokt en in eigendom van de familie Notenboom Scholte in Vegelinsoord. With number 356, you see Wouter van der Brink, born in February 2023. Wouter is a son of Gosse 526. And his dam is Amalia van der Brink. She's a star mare by Alwin 469. The second mare in his line is a star preference triple A mare by Heinze 354. And this bike got her triple A predicate thanks to an 82.5 IBOP. The third dam in line is a star mare from Heerke. And Wouter is from mare line 138. He has a kinship of 18.72% and his height at Widdes is 1.62. Wouter is bred and owned by Notenboom Scholte in Vegelinsoord. Met nummer 357 ziet u rondstappen Winston van de Beestmanweg. Winston is
geboren maart 2023 en een zoon van Hilbrand 525. Zijn moeder is Femme van de Beestmanweg, een stermerrie van Nane 492. En de tweede merrie in de lijn is een Kroonsport AA-merrie Mout van Boerboom, een dochter van Jisse 433. Dan gevolgd door een stermerrie van Leffert 306. Winston komt uit de merrielijn 10. Hij heeft een verwantschap van 18,55% en een schofthoogte van 1,62 meter. Winston is gefokt en in eigendom van de familie Frenken in Aalten. With number 357 you see Winston van de Beestmanweg. Winston is born in March 2023. Sired by Hilbrand 525. And his dam is Femme van de Beestmanweg, a star mare by Nane 492. The next mare in line is a Crown Sport AA mare by Jisse 433. And then a star mare by Leffert 306. Winston is from mare line 10. And he has a kinship of 18.55%. His height with us is 1.62. And his breeder owner is the Frenken family in Aalten. U ziet de nummer 358 in de kooi, Wietse van Vieldzicht. Wietse is geboren maart 2023, zoon van Herre 524. En de moeder van Wietse is Venna van Vieldzicht, een Kroon AA merrie van Harmen 424. En de grootmoeder van Wietse is Hadewig van Vieldzicht, sterpreferent prestaties. Zij is een kroonjuweel, een dochter van Jurjen 303. En ze is de stammoeder van merrielijn 70, waar onder andere Tjalle en Torben uit zijn voortgekomen. Wietse heeft een verwantschap van 17,99%. En hij heeft een schofthoogte van 1,64 meter. De fokker en eigenaren van Wietse zijn Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Vollega. With number 358 you see Wietse van Vieldzicht. Wietse is born in March 2023.
and son of Herre 524. And his dam is Fenna van Veldzicht, a Crown double A mare by Harmon 424. And then the next dam in line is Hadewig van Veldzicht. She is a star preferent prestatie, a crown jewel, and important for the mare line 70, who also are the mare line behind Challe and Torberton. So Hadewig is a Jurjen 303. Then there's a star preferent mare of Yillis 301. Pietse has a kinship of 17.99%. His height at Widders is 1.64. And his breeder owners are Gert van Dijkhuizen and Margriet Griffioen in Vollega. En met 3,59 ziet u Ipe van de Marsplits in de kooi. Ipe is geboren in april 2023. En zijn zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Juwiel van Wetterzicht, een ster AA merrie van Tiemen 503. En zij is weer een dochter van de sterpreferente Doete van Veldzicht. Een dochter van Saper 381. En de volgende merrie is een modelpreferente dochter van Jurjen 303. Ipe komt uit merrielijn 70. Hij heeft een verwantschap van 18,38% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt door de families Akkerman in Oldenborn en Sint-Jacobi-parochie en in eigendom van de gebroeders Van Maan in Ede en Arno Thomassen in Lunteren. U ziet nummer 359, Ipe van de Marsplits. Ipe is born in April 2023. He is sired by Hilbrand 525. And his dam is Juwiel van Wetterzicht, a star AA mare by Tiemen 503. And the next mare in line is the star preferent Doete van Veldzicht. And she is a daughter by Sape 381. And then the next level is model preferent daughter by Jurjen 303. So Ipe is from Mareline 70. He has a kinship of 18.38%. And his height at Widders is 1.61. He's bred by the families Akkerman in Oldenborn and in Sint-Jacobi-parochie. And the owner is the Van Manen Brothers en Arno Thomassen in Lunteren.
En we zijn inmiddels toegekomen aan de laatste hengst in deze groep. En dat is de hengst met nummer 360, Willo van Stal Vrolijk. Willo is geboren in mei 2023. Is een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Akke van het Skar. Zij is een stermerrie van Alwin 469. En de volgende merrie, ster dubbel A, predicaat van Beert 411. En de derde merrie in deze lijn is een stermerrie van Liekele 364. Willo van Stal Vrolijk komt uit de merrielijn 102. Hij heeft een verwantschap van 18,54%. En hij heeft een stokmaat van 1,67 meter. Willo is gefokt door Alfonso Vrolijk uit Ommeren en in eigendom van de families Colijn in Wijk en Aalburg en Volmer in Lunteren. And with number 360, you see the last stallion of this group, Willo van Stal Vrolijk. Born in May 2023. Willo is a son of Faust 523. And his name is Akke van het Skar. And she's a star mare by Alwin 469. And the second mare in line is Hetty van der Houtbroek. She's a star double A mare by Beert. Followed by a star mare of Liekle 364. Willo is mare line 102. He has a kinship of 18.54%. His height at Willis is 1.67. Willo's breeder is Alfonso Vrolijk in Ommeren. And his owners are the Colijn family and the Volmer family in Lunteren. En dat was de presentatie van Willo. En dat betekent dat we alle hengsten uit groep 47 gaan oproepen om weer terug te keren in de kooi voor de uitslag van groep 47. And now you will see all the stallions from group 47 enter the cage for the results of their presentations.
groep 47. En de 6 hengsten. En wij gaan horen wat de HKC bij monden van Corrie Terpstra resultaat is van deze hengsten. Ja, de uitslag van de één na laatste groep. Nummer 354, een hengst met voldoende rasuitstraling, een lange, iets horizontale hals. Hengst die in de bovenlijn iets sterker mag zijn, is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar iets sabelbenig in het achterbeen. In de stap moet deze hengst duidelijk meer regelmaat laten zien, is correct in de bewegingsafloop voor. In draf maakt deze hengst een goede lichaamshouding met een goed achterbeengebruik. In galop heeft hij voldoende sprong, maar houdt hij het kruis wat hoog, zou iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Geen ster en geen doorverwijzing. ...356 wordt ster en krijgt een doorverwijzing. ...357 ook ster, gaat door naar de tweede bezichtiging. ...358 ster en door naar de tweede bezichtiging. ...359 ook ster en door naar de tweede bezichtiging. ...360, een langgelijnde hengst die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Iets horizontaal in de hals. Hengst heeft een iets strakke bovenlijn wel met voldoende lang kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets sabelbenig in het achterbeen. Heeft wel hele royale hoeven. In de stap zien we een voldoende ruime stap en met een correcte bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een hengst die iets gesloten mag blijven, ook iets meer draging in het achterbeen mag tonen. En de galop is ruim gesprongen. Hengst wordt geen ster en geen doorverwijzing. En ik ga de resultaten van groep 47 voor u samenvatten. 4 hengsten zijn ster geworden. En hebben alle 4 een uitnodiging gekregen voor de tweede bezichtiging. En dat is nummer 356, Wouter van der Brink. 357, Winston van de Beestmanweg. 358, Wietse van Veldzicht. En 359, Ipe van de Marspleets. Dus alle 4 ster en alle 4 door naar Leeuwarden in januari. And the results of group 47. 4 stallions make promotion to star. And all 4 of them are having an invitation for the second viewing in January in Leeuwarden. That's the number 356, Wouter van der Brink. 357, Winston van de Beestmanweg. 358, Wietse van Veldzicht. And 359, Ipe van de Marspleets. So those 4 stallions get more chances in Leeuwarden with the second viewing. And we continue the program with group number 48. En wij gaan verder in het programma met de groep 48. En dat betekent dat we zo dadelijk, als iedereen weer keurig gezetteld is, doorgaan met nummer 361.
En nummer 361 is Wubbo Wilora. Geboren in februari 2023. En Wubbo is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Janneke van de Hanebos, ster sportmerrie van Jurre 495. Grootmoeder is een kroon AA merrie, prinses van de Terpen. En zij is een dochter van Chalbert 460. En de derde merrie in de lijn is de sterpreferente AA merrie van Sape 381. Zo, Wubbo Wilora komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,53%. En een schofthoogte van 1,60 meter. Hij is gefokt door de familie Van Eck, middag in Vianen en in eigendom van Jelle en Jacqueline Kleinstra. The first stallion in this new group is Wubbo Wilora with number 361. He's born in February 2023, sired by Gosse 526 and his dam is Janneke van de Hanebos. She's a star sport mare by Jurre 495. The second mare in line is Princess van de Terpen. She's a crown AA mare by Chalbert 460. And the third dam in the line is Star Preference AA, daughter by Sape 381. So Wubbo Wilora is from mare line 50. He has a kinship of 18.53% and his height with us is 1.60. Wubbo is bred by the Van Eck family and his owners are Jelle and Jacqueline Kleinstra. U ziet in de baan nummer 362. En dat is Sven van de Ulesprong. Sven is geboren april 2023. En hij is de zoon van Gosse 526. Sven, zijn moeder is Mirjam Kira SR. Zij is een stermerrie van Challe 454. En de volgende merrie in de rij is Ipi SR. Zij is een sterpreferente dochter van Dooysen 420. En de derde merrie in de rij is de sterpreferente prestatiemerrie Jasmijn. En zij is een dochter van Teunis 332. Sven komt uit merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,48% en een stokbaat van 1,65 meter.
De fokker-eigenaar van Sven is de familie Kort Stoker uit de Tienje. With number 362, you see Sven van der Ulesprong. Sven is born in April 2023, a son of Gosse 526, and his dam is Mirjam Kira SR star mare by Challe, followed by a star preferent mare by Deutschen, and then a star preferent prestatie mare by Teunis 332. So Sven is from mare line 50, and he has a kinship of 18.48%. His height at Widders is 1.65. Sven is bred and owned by the Kort Stoker family in Tienje. U ziet in de baan Wilbrand HSL. En Wilbrand heeft nummer 363 in uw catalogus. Hij is geboren maart 2023. Een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Jetske HSL. Een stermerrie van Maurits 437. De grootmoeder van Wilbrand is Gwen DAW. Zij is model, sport, preferent en triple A. Dankzij ABFP-testen van 85 en 84,5 punt. Naast de Wilbrand als kleinzoon heeft Gwen ook een Wietse HSL geleverd. En Wietse is de sportelite hengst die met Henny Roffel furore maakt in de dressuring. De derde merrie in deze lijn is een stermerrie van Jasper 366. Dus Wilbrand komt uit merrielijn 103. Hij heeft een verwantschap van 18,57% en een hoogtemaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Hardeman-Slemmer in Ederveen.
with number 363. You see Wilbrand HSL. And Wilbrand is born in March 2023. Sired by Hilbrand 525. And his dam is Jetske HSL, a star mare by Maurits 437. Grandmother Gwen DAW, model sport preference AAA mare by Michiel 442. And she deserves her AAA thanks to 85 and 84.5 points in her ABFP. Gwen also delivered Wietse HSL and he is a sport elite stallion and very good in dressage. The third dam in the line is a star mare by Jasper 366. So Wilbrand is from mare line 103. He has a kinship of 18.57%. His height at width is 1.64 and his breeder owner is Hardeman Slemmer in Ederveen. De volgende hengst is in de kooi en dat is nummer 364. En dat is Wobbe T. van Sessing. En Wobbe is geboren in maart 2023. En zijn vader is Faust 523. En zijn moeder Jinne T. van Sessing. Kroon AAA Merrie van Tiede 501. En Jinne heeft die AAA-noteringen gekregen, verdiend, na een ABFP van 83 punten. De grootmoeder van Wobbe is model sport AA Merrie van Mijnse 439. Gevolgd door sterpreferente dochter van Jasper 366. Wobbe komt uit Merrielijn 44. Heeft een verwantschap van 18,45%. Een stokmaat van 1,68 meter. En hij is gefokt en in eigendom bij de familie Tank in Vragende. U ziet met nummer 364 Wobbe T. van Sessing. Geboren maart 2023. Zoon van Faust 523. En zijn moeder is Jinne T. van Sessing. Een kroon AAA Merrie van Tiede 501. En die AAA heeft ze verdiend met 83 punten in haar ABFP. Grootmoeder is model sport AA Merrie van Mijnse 439. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Jasper 366. So Wobbe T. van Sessing is from Mareline 44. He has a kinship of
18.45%. His height at Withers is 1.68. And his breeder owner is the Tank familie in Varender. Ja, dames en heren, er resten ons nog 2 hengsten voor de kooi-presentatie. Hier ziet u de ene laatste, dat is 365. En dat is IPP van het Raceland. En IPP is geboren in mei 2023. Een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Geertje van Veldzicht, een stermerrie van Norbert 444. De tweede merrie in de rij is Doete van Veldzicht. En dat is de ster preferente merrie van Sape 381. Gevolgd door de model preferente Ankje van Veldzicht van Jurjen 303. Ipi komt dus uit merriestam 70. Hij heeft een verwantschap van 18,27% en een hoogtemaat van 1,69 meter. Ipi is gefokt en in eigendom van de familie Schreur in Eijhorst. There's still 2 stallions left for this group, for this day and for this week. And this is one of them, 365 IPP van het Raceland. He's born in May 2023. His father is Herre 524. And his dam, Geertje van Veldzicht, she's a star mare by Norbert 444. The second mare in line is Doete van Veldzicht, and she's a star preferent mare by Sape 381. Followed by model preferent mare Ankje, and she's from Jurjen 303. So Ipi descends from mare line 70. He has a kinship of 18.27%. His height at Withers is 1.69. And his breeder owner is the Schreur family in Eijhorst.
En de laatste hengst, dames en heren, van deze middag. Van deze dag, ja zelfs van deze 6-daagse in Harig, komt in de kooi. En dat is nummer 366. En Zidane van Schiedam. En Zidane is geboren in mei 2023. Hij is een zoon van Faust 523. En zijn moeder heet Lieve Guusje, ster AA Merrie van Pier 448. Grootmoeder is Guusje, sterpreferente dochter van Sietse 385. Gevolgd door nog een sterpreferente dochter van Bonne 341. En dan een stermerrie. Zidane komt uit merrielijn 1. Hij heeft een verwantschap van 17,95% en een stokmaat van 1,68 meter. Zidane is gefokt en in eigendom van de familie Van Doorn uit Schiedam. The last stallion of today is number 366. Born in May 2023, Zidane van Schiedam. He's the son of Faust 523. And his name is Lieve Guusje, and she is a star AA mare by Pier 448. Guusje is the grandmother, and she's star preferent daughter by Sietse 385, followed by mare number 3 in this line, and that's right way a star preferent daughter of Bonne 341. So Zidane comes from mare line 1. He has a kinship of 17.95%. And his height with us is 1.68. Zidane's bred and owned by the Van Doorn family in Schiedam. Met dank voor de presentatie van de laatste hengst, Zidane van Schiedam. En dat betekent, dames en heren, dat wij onze jury gaan volgen zo dadelijk bij het aangeven van de resultaten van groep 48.
En dames en heren, alle ogen zijn gericht op onze HKC met de uitslag van deze laatste groep 48. Wij geven het woord aan Corrie Terpstra voor de resultaten van deze hengsten. Ja, dankjewel Alice. Voordat we beginnen met de uitslagen van de laatste groep wil ik toch even iets kwijt over deze week. De voorbereiding en de laatste weken waren echt zeer hectisch. Ook heel spannend voor iedereen die betrokken was bij de eerste bezichtiging. Het heeft de nodige slapeloze nachten gekost. Maar ik denk dat we toch kunnen zeggen dat we het met z'n allen weer gedaan hebben. Daarvoor wil ik iedereen ook bedanken. Er zijn een aantal nieuwe mensen betrokken bij de eerste bezichtiging. We hebben een aantal nieuwe speakers gehad. Alle speakers bedankt voor de toelichting en de toelichting ook in het Engels op de livestream. We hebben een aantal nieuwe mensen in het kooi-team. We hebben zondagavond even geoefend. Dan kunnen we een goede start maken. Maandagochtend ging het nog iets moeizaam, maar ze hebben het allemaal goed opgepakt. Dus ik denk ook een applaus voor het kooi-team wat hier staat. En dan de mensen van kantoor die binnen zitten allemaal nog de resultaten te verwerken. We hebben, als het goed is, staan de resultaten allemaal op internet en kunt u het nakijken. Dus dat is ook een hele grote inspanning geweest deze week. Dan de trainingstallen hebben allemaal vlot meegewerkt. We hebben een hele vlotte verloop van alle 6 dagen gehad. Dus bedankt daarvoor. Ook hier de locatie in Harig, altijd netjes voor elkaar. En top op ons gepast deze 6 dagen. Oh, zegt er iemand. En ja, we staan hier met een toch iets nieuw HKC-team en dat doet je toch wel wat. Ik heb al gezegd, de voorbereidingen waren hectisch en heel spannend. En nou, het heeft de nodige impact gehad op ons alle 3, mag ik denk ik wel zeggen. Maar we hebben het toch maar weer gedaan. Dus ik wil mijn collega's Elle van Gastel en Popke heel erg bedanken voor de steun en de goede discussies. Ook de linie en scorers die vanuit het juryteam ons hebben ondersteund. Heel erg veel dank daarvoor. We hebben goede discussies gehad en we hebben een goede beoordeling kunnen maken. Dus iedereen hartelijk dank. Dan gaan we over naar de laatste groep. 361, een hengst met voldoende rasuitstraling die iets onderhals heeft. Wel voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. Hij heeft ook iets lange armen schenkel. In de stap zien we graag toch iets meer regelmaat. Is iets Frans in de bewegingsafloop voor. In draf mist deze hengst de kracht in het achterbeen. Zoiets meer tot dragen mogen komen. In galop zien we voldoende ruime sprong, maar mist iets ruggebruik. Geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 362, een grootramige hengst met veel front, ook veel behang, die correcte bovenlijn heeft. Iets meer kwaliteit in het beenwerk mag hebben en ook iets kort gecoat is. In de stap zien we een iets korte stap die iets gehaast is. Zou iets meer de pas mogen afmaken. De draf is voldoende ruim, maar zou iets meer tot draging mogen komen. In de galop is voldoende ruim gesprongen, maar mist iets lichaamsgebruik. Ook voor deze hengst geen sterverklaring en geen doorverwijzing. Nummer 363, een hengst met een goede rasuitstraling, heel veel front, een lange hals, lichte hoofd-halsaansluiting.
Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Een hengst die erg hellend in het kruis is. Ook erg sabelbenig in het achterbeen, wel voldoende kwaliteit. De stap laat hij een voldoende ruime stap zien. De draf is ook voldoende ruim, maar zou iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden. Hengst heeft een voldoende galop. ...364 wordt ster verklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. ...365, een hengst die iets luxer in zijn rasuitstraling mag zijn. Wel een hengst met veel lengte in het voorbeen, ook voldoende in de bovenlijn. Is iets kort in het kruis. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In de stap... zouden graag iets meer regelmaat zien, ook iets meer activiteit in de stap. Hetzelfde zien we eigenlijk iets terug in de draf. De draf mist kracht en het dragende achterbeen. En de galop is hij wel voldoende ruim gesprongen, maar hierin mist hij ook iets de kracht. Geen ster en geen doorverwijzing. En dan de laatste hengst van deze 6 dagen, nummer 366, ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. Iedereen bedankt voor de aanwezigheid en wel thuis. En jullie ook bedankt, HKC en iedereen. En iedereen op de tribune, zou u zo vriendelijk willen zijn om uw afval mee te nemen van de tribune en in de prullenbak te gooien. Dus graag afval, bekers, borden, flesjes... netjes in de prullenbak of beide dingen. Ja, die ook Geke. Dank jullie wel voor iedereen voor 6 fantastische dagen in Harig. En tot de volgende mooie livestream.